Goedemorgen. Donderdag, de vierde dag van de eerste bezichtiging. En een compliment aan de trainingstallen. Ze staan er alweer vroeg bij. En het is nog 7:03, maar de eerste is alweer klaar. En de tweede staat ook alweer klaar om gescoord te worden. Dag 4. De teller staat op 71 hengsten die doorverwezen zijn naar Leeuwarden in januari. En natuurlijk gaan we vandaag weer kijken welke hengsten komen daarbij. We gaan vandaag keuren torren met nummer 260. En dan hebben we morgen nog een dikke 50, ongeveer 60 hengsten te gaan. En dan hebben we de eerste bezichtiging van deze jonge hengsten erop zitten. En dan kunnen we de balans opmaken. Ik wens iedereen heel veel succes vandaag. En de eerste staat al opgesteld. En dat is nummer 195. Kairien van het Waard. Geboren op 21 april 2019. Kairan is een jonge IJze, 489. En de moeder is Nara van het Waard. Een stermerrie van Beert. De fokker-eigenaar is T. Bruggeling uit Holwert. En hij heeft een maat van 1,64. Een schofthoogte van 1,64 en een verwantschap van 18,4. 195, Kairin van het Waard. Side by IJze. En de moeder is Nara van het Waard. Starmare, side by Beert. Height of the width is 164 and a kinship from 80.4. Owner en breeder Bruggeling Holwert. Nummer 195. ...196 staat alweer opgesteld. Ot van Dulve. Geboren op 26 februari 2020. Komt de stam 28. En de vader is Ulbe 506. De moeder is Tildau van Homar. Kroon Sport Triple A Mary van Deutschen. De fokker is mevrouw WPH van Tilburg uit Wijk en Aalburg. En de eigenaar is de familie Age-Okkema uit Siggerswoude. Ot is gemeten op 1,67 meter en heeft een verwantschap van 16,4. 196. Ot van Dulve. Side bij Ulbe. De moeder is Tildau van de Homar. Crown Sport Triple A Mare side by Deutschen. Breeder is WPH van Tilburg, Wijk en Aalburg. De owner, family Age-Okkema Siggerswoude. The height of the width is 167 and a kinship from 60.4. Nummer 196 staat op de straat. Ulbe keer Deutschen.
197, 179. Olke van der Lange Ekers. Geboren op 15 juli 2020. De vader is Tiede 501 en de moeder is Jacoba van der Lange Ekers, stamboekmerrie van Chalbert. Fokker-eigenaar is Habakker uit Haskehorne. Olke is gemeten op 1,64 meter en heeft een verwantschap van 18,2. 197. Olke van der Lange Ekers. Side by Tiede. De moeder is Jacoba van der Lange Ekers. Side by Chalbert. Owner en breeder Habakker Haskehorner. Height of the winners 164. En een kinship van 80,2. Nummer 197. Tiede keer Chalbert. En zoals u weet, de meesten van u al weten, we gaan werken eerst de 4 groepen af op de straat. Dan hopen we daar ongeveer tussen 9:30 en 9:15 klaar mee te zijn. En dan vangen we om ongeveer 10 uur aan met de kooi. En na 197 krijgen we nummer 198 op de straat. Melle van der Brink. Geboren op 20 februari 2020. De vader is Tiede 501. En de moeder is Sjoukje van der Brink. Een stermerrie van Sipke. De fokker-eigenaren zijn de maatschap Notenboom Scholte uit Vegelingsoord. Melle is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 17,8. 198. Melle van der Brink. Side by Tiede. De moeder is Sjoukje van der Brink. Starmare. Side by Sipke. Owner en breeder. Notenboom Scholte uit Vegelingsoord. De height of the winners 165 en de kinship van 17,8. 198. Tiede keer Sipke.
199 staat opgesteld. Op de straat, Nooit Gedacht van de Klaster. 10 juni 2020 geboren. De vader is Tjebbe 500 en de moeder is Twinka van de Klaster. Een stermerrie van Torben. Fokker-eigenaar, Obermaus uit Koudem. Nooit Gedacht is gemeten op 1,61 meter en heeft een verwantschap van 17,9. 199, Nooit Gedacht van de Klaster. Zij bij Tjebbe, de moeder is Twinka van de Klaster. Starmer zij bij Torben. Owner en breeder, Obermaus, Koudem. The height of the width is 161. The kinship from 70,9. Nummer 199, Tjebbe keer Torben. Nummer 200 staat opgesteld voor de jury. Marijn van de Mersken. Geboren op 3 maart 2020. De vader is Ulbrand, 502. En de moeder is Anna Elske R. Een kroon dubbel A-merrie van Tjalke. De fokker-eigenaar is de familie Age Okkema uit Siegerswoude. De hengst heeft een verwantschap van 17,4. En Marijn is gemeten op 1,63 meter. Nummer 200. Marijn van de Mersken. Sidebal Ulbrand. De moeder is Anna Elske R. De Crown Double A Mare side bij Tjalke. Owner en breeder. Family Age Okkema uit Siegerswoude. The height of the width is 163. And the kinship from 70,4. Nummer 200 Ulbrand maal Tjalke. Zonder op mijn buik, hè?
En dan loopt inmiddels alweer nummer 201 naar de jury. En mag plaatsnemen op de straat. Meindert van Ludum, geboren op 16 maart 2020. De vader is Eise 489. En de moeder is Unieke van Hilpen, een stamboekmerrie van Alke. Fokker-eigenaar, mevrouw A. Kikstra, wagenaar uit Harlingen. Mijnder is gemeten op 1,60 en heeft een verwantschap van 17,5. Number 201. Meindert van Ludum. Saaid bij Eise. De moeder is Unieke van Hilpen. Saaid bij Alke. Owner en breeder A. Kikstra, wagenaar Harlingen. The height of the withers 160 and a kinship from 17,5. Nummer 201 staat voor de jury opgesteld. Eise keer Alke. En dan hebben we alweer 202 voor de jury staan op de straat. Marnix van Hilberalti. Geboren op 16 april 2020. Komt uit stam 50. De vader is Tjebbe 500. En de moeder is Richt van Lutkepenjem. Een sterpreferente merrie van Rindert. De fokker-eigenaar is B. Veldhuizen uit Putten. Marnix heeft een stokmaat van 1,63 meter en een verwantschap van 18,2. Number 202. Marnix van Hilberalti, saaid bij Tjebbe. De moeder Richt van Lutkepenjem. Staatpreferent meer van saaid bij Rindert. Owner en breeder B. Veldhuizen uit Putten. The height of the withers 163. And a kinship from 80,2.
Opgesteld voor de serie staat 203, Marten W. Marten is geboren op 14 maart 2020, komt uit stam 25. De vader is Ulbran 502 en de moeder is Pietrik IB, een stemmerrie van Jasper. Marten is gefokt bij mevrouw Kobi Weidenaar in Buitenpost. En de eigenaar is de familie DM Weidenaar uit Buitenpost. Marten is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 17,6. 203, Marten W. Zaaid bij Ulbran. De moeder is Pietrik IB, een starmare, zaaid bij Jasper. Breeder Kobi Weidenaar Buitenpost. En de owner, de family DM Weidenaar Buitenpost. The height of the winners 162 and a kinship from 17,6. Nummer 203 staat opgesteld. Ulbran maal Jasper. En na de presentatie van 203 krijgen we nu 204 op de straat. Menno. Menno komt uit stam 19 en is geboren op 24 mei 2020. De vader is IJze 489 en de moeder is EKB, een stemmerrie van Arjen. De fokker-eigenaar is J. van der Brug uit Hennaert. Gemeten op 1,62 en een verwantschap van 17,4. Number 204. Menno. Zaaid bij IJze. En de moeder is EKB. Starmer zaaid bij Arjen. Owner en breeder J. van der Brug uit Hennaert. The height of the winners is 162 and the kinship from 70,4. Nummer 204, IJze maal Arjen.
En dan staat er weer opgesteld nummer 205, Montemare van de Zilverling. Geboren op 25 februari 2020. Komt uit stam 10. De vader is Tiede 501 en de moeder is Eke van Panhuis. Een stermerrie van Jasper. Fokker-eigenaar is mevrouw Svenja ten Brinke Ludiga uit Varsseveld. Montemare is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 18,1. 205, Montemare van de Zilverling. Saaid bij Tiede. De moeder is Eke van Panhuis. Starmare saaid bij Jasper. Owner en breeder Svenja ten Brinke uit Varsseveld. The height of the weight is 160 and a kinship from 80.1. Nummer 205, Tiede keer Jasper. ...206 staat alweer op de straat. Nasjede, geboren op 11 maart 2020. Stam 162. De vader is Tjalle 454. De moeder is Puk van Vels. Kroonsport AAA Merrie van Norbert. En de fokker-eigenaar is Staljede uit Vledder. Hij heeft een verwantschap van 18,8 en is gemeten op 1,62 meter. 206, Nasjede, saaid bij Tjalle. De moeder is Puk van Vels. Crown Sport AAA, saaid bij Norbert. Owner en breeder stal Jede Vledder. The height of the width is 162 and the kinship from 80.8. Nummer 206, Tjalle maal Norbert.
En dan stapt inmiddels nummer 207 alweer naar de straat. Okke Uutelainen. Geboren op 15 april 2020. Komt uit stam 46. En de vader is Julius 486. De moeder is Ulkje Uutelainen. Een stermerrie van Andries. En de fokker-eigenaar is A. Mandemaker en E.R. Hettinga. Een verwantschap van 18,4. En Okke is gemeten op 1,65 meter. 207, Okke Uutelainen. Saaid bij Julius. De moeder is Ulkje Uutelainen. Een starmare saaid bij Andries. Owner en breeder A. Mandemaker en E.R. Hettinga. The height of the width is 165. And a kinship from 80.4. Nummer 207, Julius keer Andries. En inmiddels heeft 207 de straat alweer verlaten en komt 208 aangestapt. En neemt plaats op de straat. En hij staat weer mooi opgesteld. 208. Nike E. Geboren op 5 april 2020. De vader is Ulbran 502. En de moeder is Tabina E. Ster AA Mary van Tjalle. De fokker-eigenaar is IP Elgersma uit Westerholt. Hij is gemeten op 1,68 meter en heeft een verwantschap van 17,7. Number 208, Night A. The height of the width is 168, kinship 70.7. Side by Ulbran. De moeder is Tabina E. A star mare from Tjalle. Owner en breeder, IP Elgersma Westerholt. Nummer 208, Ulbran keer Tjalle.
En dan gaan we kijken naar de presentatie van 209. Mats uit de Westereen. Geboren op 20 juni 2020. De vader van Mats is Tiede 501. En de moeder is Vianna Elana K. Een stermerrie van Reinder. De fokker-eigenaar is de maatschap AFPW Kamminga uit de Westereen. Mats is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 18,2. Number 209, Mats uit de Westereen. Side by Tiede. De moeder is Vianna Ilana K. De starmare side by Reinder. Owner en breeder AFPW Kamminga, de Westereen. The height of the width is 162 and a kinship from 80.2. Nummer 209, Tiede keer Reinder. En dan gaan we naar 210. Jelle van der Klaai. Geboren op 27 maart 2019. De vader is Tiemen 503 en de moeder is Tialda van de Markzaten. Een stermerrie van Tjalke. De fokker is A. Dijk en mevrouw S. Holverda uit Anjem. En de eigenaren zijn A. Dijk en mevrouw S. Holverda Anjem en R.N.G. Lemstra uit Kolm. Jelle is gemeten op 1,66 en heeft een verwantschap van 18,1. Number 210, Jelle van der Klaai. Side by Tiemen. De moeder is Tialda van Markzaten. Starmare side by Tjalke. Breeder A. Dijk en S. Holverda Anjem.
Oner Aardijk en S. Holdera Anjem en RNG Lemstra Kolom. Height of the width is 166. The kinship from 80.1. ...211 staat opgesteld. Otte S.G. Geboren op 9 april 2020. De vader van Otte is Ulbran 502. En de moeder is Gerlanda van Verwalde. Een stermerrie van Tjerk. Fokker-eigenaar de heer S. Gilliam uit Hennaert. Otte heeft een stokmaat van 1,62 meter en een verwantschap van 17,5. Nummer 211. Otte S.G. Zaait bij Ulbran. De moeder is Gerlanda van Verwalde. Staarmer zaait bij Tjerk. Owner en breeder. Mr. S. Gilliam uit Hennaert. The height of the width is 162. And a kinship from 17.5. Nummer 211. Ulbran keer Tjerk.
En dan loopt hij weer naar de straat nummer 212. En staat ook weer netjes opgesteld. Maison Jede. Geboren op 4 april 2020, komt het stam 50. De vader is Ulbran 502. En de moeder is Juweel H. van Lutkepenjem. Het model Sport AA Merrie van Tjalle. De fokker-eigenaar is Stal Jede uit Vledder. En hij is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 18,1. 212. Maison Jede. Side bij Ulbran. De moeder is Juweel H. van Lutkepenjem. Model Sport AA. Mare side bij Tjalle. Owner en breeder Stal Jede Vledder. The height of the width is 165. And a kinship from 80.1. En na de presentatie van 212 krijgen we 213. En die stelt zich ook alweer op de straat. En zo hebben we het tempo er weer mooi in. We liggen redelijk mooi op het tijdschema. Nummer 213, Mansje van de Mersken. Geboren op 7 april 2020. De vader is Ulbran 502. En de moeder is Field Blomke, een stermerrie van Maaien. Fokker-eigenaar, familie Age Okkema uit Siegerswoude. Mansje heeft een stokmaat van 1,60 meter. En een verwantschap van 17,8. Mansje van de Mersken, Side bij Ulbran. De moeder is Field Blomke, Stamer, Side bij Maaien. Owner en breeder, Age Okkema, Siegerswoude. The height of the width is 160. And a kinship from 70.8.
En dan gaan we weer naar 214. Oscar van der Kouwenweg, geboren op 9 maart 2020. De vader is Jurre 495 en de moeder is Maaike, een stemmerrie van Wiemer. En de fokker-eigenaren zijn Jan Rinsk en Donna Hak uit Sint-Jacobi-parochie. Gemeten op 1,61 en een verwantschap van 17,9. 214, Oscar van der Kouwenweg. Saaid bij Jurre. De moeder is Maaike Staar. En meer saaid bij Wiemer. Owner en breeder Jan Rinsk en Donna Hak uit Sint-Jacobi-parochie. The height of the width is 161. The kinship from 70.9. En na de presentatie van nummer 214 krijgen we nummer 215. Olke van der Brink, geboren op 1 april 2020. De vader van Olke is Tiemen 503. En de moeder is Brenda van der Brink. Mary uit Epke. Fokker-eigenaar, maatschap, Notenboom, Scholte uit Vegelingsoord. Olke is gemeten op 1,64 meter en heeft een verwantschap van 18,7. 215, Olke van der Brink, saaid bij Tiemen. De moeder is Brenda van der Brink, saaid bij Epke. Owner en breeder, Notenboom, Scholte, Vegelingsoord. De height of the width is 164. And the kinship from 80.7. Nummer 215, Tiemen keer Epke.
En dan staat er weer opgesteld 216. Mooi boy van de Merksken. Geboren op 7 april 2020. De vader is Ulbrand 502. De moeder is Bernau van de Homar. Een stermerrie van Heidse. En de fokker-eigenaar is de familie Age Okkema uit Siggerswoude. De hengst is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 17,2. ...216, mooi bij van de Mersken. Zijt bij Ulbrand. De moeder is Bernau van Homar. De starmer zijt bij Heidse. Owner en breeder, family Okkema uit Siggerswoude. The height of the width is 165. And a kinship from 70.2. Nummer 216, Ulbrand maal Heidse. En dan gaan we weer naar 217. Melle van Vels. Geboren op 21 april 2020. De vader van Melle is Tiemen 503. En de moeder is Wieteke van Vels, een stermerrie van Heidse. De fokker is H.J. Vels en mevrouw I.A. Vels-Nap uit Westendorp. En de eigenaren zijn de heren M.N.P. Tank uit Vragender. Melle is gemeten op 1,63 meter en heeft een verwantschap van 18,0. 217 Melle van Vels. Zaait bij Tiemen. De moeder is Wieteke van Vels. De starmer zaait bij Heidse. De breeder H.J. Vels en I.A. Vels-Nap uit Westendorp. De owner M.N.P. Tank uit Vragender. The height of the width is 163 and a kinship from 80.0. 217 Tiemen keer Heidse staat opgesteld op de straat.
En daar staat opgesteld nummer 218, Melle van Fieldhoes. Geboren op 31 mei 2020. De vader van Melle is Jurre 495. De moeder is Lotte van het Fieldhoes. Een stemmerie van Dries. En de fokker-eigenaar is de familie Wijnstra uit Marsum. Melle heeft een verwantschap van 18,2. En een stokmaat van 1,64 meter. 218, Melle van Fieldhoes. Saai bij Jurre. De moeder is Lotte van het Fieldhoes. De starmare saai bij Dries. Owner en breeder, family Wijnstra uit Marsum. The height of the width is 164 and a kinship from 80.2. Nummer 218, Jurre maal Dries. En dat was dan alweer de presentatie van 218 en inmiddels staat 219 alweer opgesteld. Oets van de Oost-Rijn, geboren op 6 mei 2020. De vader is Ulbrand 502 en de moeder is Brecht van Oost-Rijn, een stermerrie van Hessel. Fokker-eigenaar mevrouw T.J. Langhout-Bos. Een verwantschap van 17,7. En Oets is gemeten op 1,64 meter. 219 Oets van Oost-Rijn. Saait bij Ulbrand. De moeder is Brecht van Oost-Rijn. Starmare saait bij Hessel. Owner en breeder, Mrs. Langhout-Bos. The height of the width is 164. And a kinship from 17.7.
veertjes. Ietsje met de voeten. Laat hem weg, Nederland. Laat hem weg. Dat was de presentatie van 219. 220 is niet aanwezig. Dan gaan we naar 221. En die staat ook alweer opgesteld. Japio van de Klaster. Geboren op 31 mei 2019. De vader is Wiemer 461. En de moeder is Jildo van de Klaster, een stermerrie van Stendert. Fokker-eigenaar Obermaus uit Koudem. Hij heeft een verwantschap van 17,6 en is gemeten op 1,65 meter. 221, Japio van de Klaster. Side bij Wiemer. De moeder is Jildo van de Klaster, een starmare side bij Stendert. Owner en breeder Obermaus uit Koudem. Kinship from 17,6 en de height of the withers 165. Nummer 221, Wiemer maal Stendert. En dat was de presentatie van 221. Dan gaan we door naar 222. En die stapt ook alweer 4 naar de jury. En stelt zich op de straat 222. Minze A.J. Geboren op 28 mei 2020. De vader van Minze is Ulbran 502. En de moeder is Tjitske Lauwers, een felle merrie. De fokker is S.W.A.J. Loonstra uit Grootegast.
En de eigenaar is de familie Age-Okkema uit Siggerswoude. Hij heeft een verwantschap van 17,5. Ik heb alleen de schofthoogte nog niet. ...222, Minze AJ. Zij bij Ulbran. En de moeder is Tjitske Lauwers. Zij bij Velle. De breeder is SWAJ Loonstra uit Grootegas. En de owner is Age-Okkema uit Siggerswoude. En ik krijg net van de chipploeg door dat die gemeten is op 1,63. The height of the width is number 202, 163. En er kwam nog even het verzoek om de hoogtemaat van nummer 221 door te geven. Japio. En dat is 1,65 meter. Dus 221 was 1,65 meter. En 222 is 1,63 meter. ...223 staat opgesteld, Minze van der Poel, geboren op 16 juni 2020. Minze is een nazaat van Marcus 491. En de moeder is Vrouwtje van der Poel, een ster Sport A. Merrie van Wopke. De fokker is mevrouw T. Heida uit Koudem. J. Heida uit Koudem. En de eigenaar is de familie T. Bouma uit Wommels. De hengst heeft een verwantschap van 17,6. En Minze is gemeten op 1,64 meter. 223, Minze van der Poel. Zij bij Marcus. De moeder is Vrouwtje van der Poel. Star Sport. Meer zij bij Wopke. De breeder J. Heida uit Koudem. En de owner T. Bouma uit Wommels. The height of the width is 164. And the can chip from 17,6.
Dan krijgen we nummer 225 op de straat. Melle. En Melle is geboren op 14 mei 2020. De vader van Melle is Willem 508. En de moeder is Ankje Uterrijden. Een ster triple A-merrie van Jorrit. De fokker is L. Talen uit Nieuw-Leuzen en de eigenaren zijn M. de Graaf Twijzelerheide en J. Elzinga uit Twijzelerheide. Een vanschap van 17,5 en hij is gemeten op 1,62 meter. 225. Melle. Side bij Willem. De moeder is Ankje Uterrijden. Een ster triple E-mer. Side bij Jorrit. De breeder L. Talen Nieuw-Leuzen. En de owner M. de Graaf Twijzelerheide. En J. Elzinga Twijzelerheide. Kinship from 17,5. En de highest winners is 162. 225 Willem maal Jorrit. En dan gaan we al naar de voorlaatste. Voor de pauze, kleine pauze hebben we straks. Gaan we daarna natuurlijk starten met de kooi. Maar eerst gaan we nog kijken naar 226 en 227. En 226 staat inmiddels al opgesteld. Jesse J. Geboren op 1 april 2019. Jesse is een zoon van Nane 492. En de moeder is Siebrecht J. Een stermerrie van Eibert. Fokker-eigenaar is M. Jellesma uit Rotstergaast. Jesse heeft een verwantschap van 18,2 en hij is gemeten op 1,66 meter. Nummer 226. 226, Jesse J. Saaied bij Nane. De moeder is Siebrecht J. Een staarmer saaied bij Eibert. Owner en breeder M. Jellesma Rotstergaas. A kinship from 80,2. En de height of the winners 166. 226 staat op de straat Nane keer Eibert.
227. Mijne van de Heddershoeve stapt inmiddels richting de straat en stelt zich op. Geboren op 13 juni 2020. Mijne is een jonge Ulbran 502. De moeder is Berno van de Herdershoeve, een ster sport AA van Johannes. Fokker-eigenaar is de maatschap F&J Herder uit Wijnjewoude. Hij heeft een verwantschap van 17,9 en ik wacht nog even op zijn stokmaten. 227, Mijne van de Heddershoeve, zaait bij Ulbran. De moeder is Berno van de Heddershoeve. Star Sportmare zaait bij Johannes. De fokker-eigenaar is de maatschap. Owner en breeder is maatschap F&J Herder Wijnjewoude. A kinship from 17,9. And the height of the width is 163. Nummer 227 heeft een stokmaat van 1,63 meter. Dus nummer 227 heeft een stokmaat van 1,63. Dit was de laatste voor de pauze. We nemen zo een kleine pauze. En dan starten wij, goed 10 voor 10, starten wij in de kooi. Dus om 10 voor 10 starten wij weer in de kooi. We liggen precies op het schema. Even een kleine pauze voor een bakje koffie of thee. En daarna gaan we starten met de kooi. Met nummer 195 om 10 voor 10.
Inmiddels is het alweer 10:10 geweest. En de jury neemt hun plaats weer in. De aandrijvers lopen al klaar in de ring. We missen alleen Robbie de Bruin nog even. Die staat in de file onderweg, maar zal over enkele minuten arriveren. Maar ik weet zeker dat het met deze 4 ook goed komt. En zo gaan we rustig aan beginnen met nummer 195. We hebben ze natuurlijk vanmorgen allemaal op de straat gezien. De nummers 195 tot en met 227. En we krijgen ze nu in de kooi. En ook even het verzoek aan het publiek om zo rustig mogelijk te zijn, dat de hengsten ook zich zo goed mogelijk kunnen presenteren. Het zijn nog jonge dieren, ze zijn nog niet zoveel gewend. Alles is nieuw voor ze. Dus een verzoek aan u om iedereen gelijke kansen te geven om het rustig te houden. Nummer 195, Kairan van het Waard. Geboren op 21 april 2019. Een inteelt van 5,2%. En een merrie, komt uit de merriestam 191. Schofthoogte 1,64 sorry. En een verwantschap van 18,4. IJze 489 is de vader van deze hengst. En Nahar van het Waard, een stermerrie van Beert, is de moeder. Verderop vinden we in deze lijn Tetje H, een sterpreferente merrie. Halfzus Baran van het Waard, kroon triple A merrie. Johannes werd als 3-jarige kampioen op de fokdag met Tabelhout in Bergen. En ook het bekende concourspaard Arwin van het Waard, ster sport elite Vader Deutschen. Vader Deutschen komt uit deze moederlijn. Fokker-eigenaar T. Bruggeling uit Holwert. Number 195. Keirin van het Waard. Saait bij IJze. De moeder is Nahar van het Waard. Saait bij Starmer. Saait bij Beert. Kinship from 80.4. The height of the width is 164. Owner en breeder T. Bruggeling Holwert. Nummer 195. IJze keer Beert.
Dat was de presentatie van nummer 195 alweer. En dan krijgen we nummer 196 in de baan. Ot van Dulve, geboren op 26 februari 2020. Heeft een inteelt van 1,76%. Hij komt uit de merriestam 28. Heeft een verwantschap van 16,4 en is gemeten op 1,67 meter. De vader van Ot is Ulbe 506. En de moeder is Tildau van de Homar Kroon Sport Triple A-merrie van Deutschen. Dan zien we de grootmoeder Jildau van Omar, ster preferent prestatie. En Imke, ster preferent prestatie, daar nog weer voor. Ook de stamboeken hengsten Ulke en Menne komen uit dezezelfde moederlijn. Hij is gefokt bij mevrouw van Tilburg in Wijk en Aalburg. En hij is in eigendom van de familie Age-Okkema in Siegerswoude. (196) Ot van Dulve, side bij Ulbe. De moeder is Tildau van de Homar Crown Sport Triple A mare, side by Deutschen. Kinship from 60.4 and the height of the withers 167. De breeder, Mrs. WPH van Tilburg uit Wijk en Aalburg. En de owner, family Age-Okkema uit Siegerswoude. Nummer 196, Ulbe keer Deutschen. En dat was de presentatie van nummer 196.
En inmiddels komt nummer 197 binnenstappen. Olke van de Lange Ekers. Geboren op 15 juli 2020. Heeft een inteelt van 0,98% en komt uit de merriestam 19. Heeft een stokmaat van 1,64 meter en een verwantschap van 18,2. Olke is een nazaat van Tiede. En de moeder is Jacoba van de Lange Ekers. Mary uit Tjalbert. Verderop in deze lijn vinden we dan Maatje, sterpreferent en Nena, sterpreferent. De stamboekhengst Bikkel komt ook uit dezezelfde moederlijn van Olke. De fokker-eigenaar is H. Bakker uit Haske-Horne. 197, Olke van de Lange Ekers. Zaaid bij Tiede. De moeder is Jacoba van de Lange Ekers. Meer van Zaaid bij Tjalbert. The height of the width is 164. Kinship 18.2. Owner en breeder H. Bakker Hasker-Horne. Nummer 197, Tiede keer Tjalbert. En zoals u ziet, inmiddels is Robbie ook weer aangesloten. De portier is weer binnen. Welkom. Soms zit het mee, soms zit het tegen, even op de weg. Dat was alweer de presentatie van nummer 197. En dan komt binnenstappen nummer 198, Melle van der Brink. Melle is geboren op 20 februari 2020. Heeft een inteelt van 0,39 en komt uit de merriestam 138. Heeft een stokmaat van 1,65 meter en een verwantschap van 17,8. Melle is een jonge Tiede. En de moeder is Sjoukje van der Brink. Een stermerrie uit Sipke. Verderop vinden we dan Hester van der Brinkster en dan Renate sterpreferent.
En ook de bekende sporthengst Bart van der Brink, vader Jesse, komt uit deze moederlijn. Hij is gefokt en in eigendom van maatschap Notenboom Scholte uit Vegelingsoord. (198). Melle van der Brink, side bij Tiede. De moeder van Melle is Sjoukje van der Brink, Starmare, side bij Sipke. The height of the weight is 165. The kinship from 17.8. Owner en breeder Notenboom Scholte uit Vegelingsoord. Nummer 198, Tiede keer Sipke. En dan krijgen we nummer 199 in de baan. (199) Nooit Gedacht van de Klaster. Geboren op 10 juni 2020. Heeft een inteelt van 1,95%. Komt uit de merriestam 14. Heeft een verwantschap van 17,9. En een schofthoogte van 1,61 meter. Tjebbe is de vader van deze hengst. En de moeder is Twinka van de Klaster. Een stermerrie van Torben. Verderop vinden we dan de stermerrie Annette, Mariska M, een jonge hinne, en Mariska en Jetske B, een stermerrie. Stamboekhengsten Ulke, Karel en Hette kwamen ook uit deze moederlijn. 199 is gefokt en in eigendom van Obermaus uit Koudem. (199). Nooit Gedacht van de Klaster. Side bij Tjebbe. De moeder is Twinka van de Klaster. Starmare, side bij Torben. He has a kinship from 17.9 and the height of the winners is 161. Owner en breeder Obermaus Koudem. Nummer 199, Tjebbe keer Torben.
En inmiddels komt nummer 200 alweer binnenstappen. Marijn van der Mersken. Marijn is geboren op 3 maart 2020. Heeft een intilt van 0,2%. Komt uit de merriestam 146. Heeft een verwantschap van 17,4. En is gemeten op 1,63 meter. Ulbran 502 is de vader van deze hengst. En Anna Elske R. Kroon AA is de moeder. Moedersvader is Tjalke. En hij is in eigendom en gefokt door de familie Age-Okkema uit Siggerswoude. Number 200, Marijn van der Mersken. Kinship from 17.4. The height of the width is 163. Side by Ulbran. De moeder is Anna Elske R. Crown AA mare side by Tjalke. Owner and breeder, family Age-Okkema, Siggerswoude. Nummer 200, Ulbran maal Tjalke. En 201 stapt binnen en gaat richting de jury. Meindert van Ludum. Geboren op 16 maart 2020. Heeft een intilt van 3,13 en komt uit merriestam 15. Heeft een verwantschap van 17,5 en is gemeten op 1,60 meter. De vader van Meindert is IJze 489 en de moeder is Uniek van Hilpen. Een merrie uit Alke. Verderop vinden we dan in deze lijn Geeske van Hilpen, sterpreferent, Ingrid, sterpreferent. De stalnaam zeggen natuurlijk al, een bekende stalnaam van Hilpen, waar ook de stamboekhengsten IJze en herren uit voortkomen. De fokker en eigenaar is mevrouw A. Kikstra, wagenaar uit Harlingen. Nummer 201. 201, Meindert van Ludum. Side by IJze. De moeder is Uniek van Hilpen.
A mare from side by Alke. The height of the weight is 160. And the kinship from 17.5. Owner en breeder, Mrs. A. Kikstra, wagenaar uit Harlingen. En dat was de presentatie van nummer 201. Nummer 202, nummer 202, Marnix van Hilberalti. Geboren op 16 april 2020 en heeft een inteelt van 1,17. Komt uit de merriestam 50. Heeft een verwantschap van 18,2. En Marnix is gemeten op 1,63 meter. De vader is Tjebbe 500. En de moeder is Richt van Lutkepenjum, een sterpreferente merrie van Rindert. De stalnaam zegt het natuurlijk al, zeer veel predicaten en sportpredicaten voor deze hengst. Tjalda van Lutkepenjum, de overgrootmoeder model, sportpreferent prestatie. Dan krijgen we de bekende moeder van Beert, Setske F, sterpreferent prestatie. En dan komen we bij Kinge, model preferent. De stamboek hengst Teun is een halfbroer van deze hengst. Nummer 202, Marnix van Hilberalti. Saaid bij Tjebbe. De moeder is Richt van Lutkepenjum. Een staarpreferent mare Saaid bij Rindert. Owner en breeder Bert Veldhuizen uit Putten. Kindship 80.2 en de height of the weight is 163.
En dan krijgen we 203. En 203 is meteen de laatste van deze eerste groep. Na 203 gaan we rondstappen en zal de jury uitleg geven welke doorgaan naar Leeuwarden. 203. Marten W. komt richting de jury. Marten W. is geboren op 14 maart 2020 en heeft een inteelt van 0,20% en komt uit merriestam 25. Heeft een verwantschap van 17,6 en hij is gemeten op 1,62 meter. Marten is een nazaat van Ulbran 502 en Patrick IB. De stemmerrie van Jasper is de moeder. Bekende merries uit deze moederlijn zijn verder Geeske van Wico, vader Feitse. Dat is een model triple A-merrie. En Twarres van de Spokendam, vader Beert. Een Kroon Sport preferente merrie. Hij is gefokt bij Kobi Weidenaar in Buitenpost en is in eigendom van de familie Weidenaar uit Buitenpost. Nummer 203, Marten W. sired by Ulbran. The mother is Patrick IB, a star mare sired by Jasper. Kinship from 17.6. The height of the weight is 162. The breeder is Kobi Weidenaar uit Buitenpost en de owner, de family Weidenaar Buitenpost. Nummer 203, Ulbran maal Jasper. Dan krijgen we de groep weer binnen. Vanaf nummer 195 tot en met 203. De eerste groep. Vandaag in de kooi. Waarvan we zo een uitleg zullen krijgen. Die uitleg zal gegeven worden door de heer Bergsma. In ieder geval de meeste wel.
De eerste groep stapt rond. Een volle baan, complete groep. Houd een beetje afstand, zodat we geen ongelukken krijgen. Want daar zitten we absoluut niet op te wachten. We zijn meer dan 3 dagen bezig en het verloopt super wat dat betreft. Even de tijd nemen allemaal. Mooi rondstappen. Dan kan de jury ze nog eenmaal bekijken. En dan zal ik zo het woord geven aan de heer Bergsma. Goedemorgen, ik ben weer in grote getalen gekomen, zie ik. Het is lekker rustig op de tribune. We beginnen weer met nummer 195. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook voldoende neklengte. De hals is wat horizontaal. Heeft een schouder wat schuin is en ook voldoende van lengte. Zou hem in de bovenlijn wat meer gespierd willen zien. Vooral kruis-lende aansluiting zou iets sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar wel wat hellend. De stap is kort en zou wat meer lichaamsgebruik mogen hebben. De draf zou het voorbeen wat verder uitgelegd mogen hebben en het achterbeen komt goed onder de massa. In galop is hij voldoende opwaarts en voldoende ruim gesprongen. Nu geef ik het woord weer aan Corrie. Nummer 196, een jeugdige hengst, voldoende lang gelijnd, heeft ook veel lengte in de hals, goede schouderligging. Zou in de bovenlijn op lenden wel iets geslotener mogen zijn, mist ook iets de lengte in het kruis. Paard met een goede voorbeenlengte, ook goede kwaliteit in het beenwerk. In de stap is hij voldoende taakmatig, is iets kort en zou iets meer buiging in de sprong mogen hebben. In draf toont hij voldoende souplesse, maar zou het achterbeen iets actiever onder de massa mogen zetten. En in galop zou hij een iets opwaartsere sprong mogen laten zien met meer lichaamsgebruik. Ja, dankjewel. We krijgen nu 197. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een verticale hals die ook lang en goed geplaatst is. Het schouder is ietsje aan de steile kant. Heeft wel voldoende lengte. Het schoft zou iets mooier doorlopen mogen in de rug. Ook in de rug zou ietsje sterker mogen zijn. Het paard heeft een voldoende kruislengte, ietsje hellend. En iets meer voorbeenlengte zou dit paard niet misstaan. In stap mag hij wat actiever en zou hij wat meer buiging in het spronggericht mogen hebben.
In draf blijft hij wat neerwaarts en mag hij wat meer zweefmoment hebben. De galop is voldoende ruim gesprongen, maar mag hij wat meer bergop springen. Nummer 198, tweede bezichtiging. Nummer 199, een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een iets korte verticale hals. Het schouder is ietsje steil. De rug is voldoende sterk, alleen kruis-lendenpartij zou ietsje sterker aangesloten mogen zijn. Het kruis is goed van ligging, ook goed van lengte. Het voorbeen zou ook iets meer lengte mogen hebben. Het paard stapt voldoende ruim met lichaamsgebruik. De draf blijft wat neerwaarts en met een wat hoger ritme. Het kruis blijft daarbij hoog en het achterbeen zou meer onder moeten treden. De galop is voldoende bergop, maar mag ruimer gesprongen worden. Nummer 200. Een paard met veel behang. Zou wat edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die ook goed geplaatst is. Het schouder ligt er goed in. Lang schouder. De rug is voldoende sterk. Hij is ietsje strak op zijn lendenpartij. Kruis is voldoende van lengte. Ook goed van ligging. Het achterbeen is licht sabelbenig en de voorbeenstand zou correcter mogen zijn. De stap mag wat actiever met meer spronggebruik en ook iets meer tact. De draf is voldoende opwaarts, zou meer mogen ondertreden en is wat traag in het tempo. De galop is opwaarts en ruim gesprongen. Nummer 201, een paard met een edel hoofd, een voldoende lange hals die wat diep uit de borst komt. Een iets steil schouder, een voldoende sterke bovenlijn. Kruis zou ietsje meer lengte mogen hebben. Het paard zou in stap meer tact en regelmaat mogen hebben. In draf mist hij ook wat tact in zijn bewegingen en heeft voldoende oprichting en ook een goede vouw in het achterbeen. De galop is hij wat onstuimig en zou je ruimer mogen springen. Nummer 202. Tweede bezichtiging. Nummer 203. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is iets zwaar in zijn kaken. Heeft een voldoende lange hals die iets horizontaal is. Heeft een iets steil schouder. Voldoende sterke bovenlijn. Kruis is lang, maar iets hellend. Hij heeft ook een licht sabelbenig achterbeen. Zou in de bewegingsafloop van het voorbeen wat correcter mogen zijn. De stap is voldoende ruim met ook veel lichaamsgebruik. De draf is iets neerwaarts maar heeft daar wel veel ruimte in. Maar wordt heel lang in die draf. De galop is ietsje neerwaarts, wel ruim gesprongen. Dankjewel, heer Bergsma, voor de uitleg van de eerste groep deze ochtend in de kooi. En de nummers 198 en 202 gaan door naar de tweede bezichting. 198 and 202 go to the second viewing. En dan gaan we zo verder als deze hengsten de kooi verlaten hebben met nummer 204.
Inmiddels stelt zich op 204 voor de jury Menno. Menno is geboren op 24 mei 2020. Heeft een inteelt van 1,76. Komt uit merriestam 19. Is gemeten op 1,62 meter. En heeft een verwantschap van 17,4. De vader van Menno is IJze 489. En de moeder is Eke B. stermerrie uit Arjen. En verderop in deze merrielijn vinden we ook de sterpreferente merrie Hilma. 204 is gefokt en in eigendom van J. van der Brug uit Henaard. 204 Menno. Side bij IJze. De moeder is Eke B. Starmare side bij Arjen. Kinship from 70.4. The height of the width is 162. Breeder en owner J. van der Brug uit Henaard. Nummer 204, IJze keer Arjen. Heel goed, Suzanne. Heb je straks ook niet zo koud? En dan komt binnenstappen nummer 205. Montemare van de Zilverling. En hij staat er weer mooi opgesteld voor de jury. Geboren op 25 februari 2020. Heeft een inteelt van 0,20% en komt uit de merriestam 10. Heeft een stokmaat van 1,60 meter en een verwantschap van 18,1. De vader is Tede 501. En de moeder is Eke van Panus, een stermerrie uit Jaspe. Dan krijgen we als grootmoeder Gelske van Panhuis ster AA en dan Jijke van Vriesburg sterpreferent en Osta sterpreferent.
Een hengst uit een sterk fokkende moederlijn. De stamboekhengst Ulbe 506 komt ook uit dezezelfde lijn. Hij is gefokt en in eigendom van mevrouw Svenja ten Broeke Ludiga uit Varsseveld. Number 205, Montemare van de Zilverling. Saaiend bij Tiede. De moeder is Eke van Panhuis. De Starmare saaiend bij Jasper. The height of the Widders 160, Kinship 80.1. Owner en breeder Svenja ten Brinke Ludiga uit Varsseveld. Nummer 205, Tiede keer Jasper. ...206 staat alweer voor de jury. Nas Jede, 11 maart 2020 geboren. Inteelt van 0,59%. Komt uit de merriestam 162. Heeft een verwantschap van 18,8. En een stokmaat van 1,62 meter. De vader van deze hengst is Tjalle 4-5. En zoals u ziet, hij heeft er plezier in. En de moeder is Puk van Vels. Kroonsport AAA. En Puk is een dochter van Norbert. Kijken we nog verderop in deze lijn, dan krijgen we Witteke van Vels, een stermerrie. Limke H, ster preferent prestatie. En dan Winda Model. Een hengst uit een lijn waar heel veel goede keuringspaden uit zijn gekomen. Fokker en eigenaar stal Jede uit Vledder. 206, Nas Jede. Saait bij Tjalle. De moeder is Puk van Vels. Crown Sport AAA. Saait bij Norbert. The height of the width is 162. A kinship from 80.8. Owner en breeder stal Jede uit Vledder. Nummer 206. Tjalle maal Norbert.
207 Okke Uterlenen. Maakt zijn opwachting in de kooi. Geboren op 15 april 2020. Heeft een inteelt van 4,49%. Komt uit de merriestam 46. Heeft een verwantschap van 18,4. En Okke is gemeten op 1,65 meter. Dan kijken we naar de moederlijn van deze hengst. Ulkje Uterlenen, een stermerrie van Andries. En dan kijken we verderop, dan krijgen we landsvrouwen, sterpreferent en Sirkje modelpreferent. Natuurlijk ook bekend zijn uit deze moederlijn de tuigpaard merries Jantine en Tjalien. Meervoudig kampioen voor de koekoerswagen. Fokker-eigenaar A. Mandenmaker en E.R. Hettinga Doinga. 207 Okke Uterlenen. Tied by Julius. De moeder is Ulkje Uterlenen. Een staarmare tied by Andries. Height of the width is 165. Een kinship van 80,4. Owner en breeder A. Mandenmaker en Hettinga uit Doinga. En dan komt 208 binnenstappen. En stelt zich alweer bijna op voor de jury. Nike E. Geboren op 5 april 2020. Heeft een inteelt van 0,59%. Komt uit merriestam 1. Heeft een verwantschap van 17,7 en is gemeten op 1,68 meter. De vader van deze hengst is Ulboran 502. En de moeder is Tabine E. Ster dubbel A-merrie van Tjalle. En afgelopen maand is de hengst Hielke 330 goedgekeurd en die komt uit dezelfde moederlijn. Fokker en eigenaar is Elgersma uit Westerholt. Number 208, Nike E, Said van Ulbran. De
De modder is Tabina E. Start double A. Mare side by Challe. Height of the winners 168 and a kinship from 17.7. Owner en breeder Elgersma Westerholt. Nummer 208 Ulbrand maal Challe. ...209 staat opgesteld. Mats uit de Westreen. Mats is geboren op 20 juni 2020 en heeft een inteelt van 1,56. Komt uit merriestam 110. Heeft een stokmaat van 1,62 meter en een verwantschap van 18,2. De waarde van Mats is de hengst Tiede 501. En Vianna Ilana K. Een stermerrie van Reinder is de moeder. Ook de hengst, de stamboekhengst Nano komt uit deze stam 110. Fokker en eigenaar is de maatschap AFPW Kamminga uit de Westereen. Nummer 209. 209, Mats uit de Westereen. Side bij Tiede. De moeder is Vianna Ilana K. Starmare side bij Reinder. Kinship from 80.2. The height of the winners 162. Owner en breeder Kamminga de Westereen. Nummer 209, Tiede keer Reinder.
Nummer 210, Jille van der Klaai. Jille is geboren op 27 maart 2019. Heeft een inteelt van 1,56 en komt uit de merriestam 46. Is gemeten op 1,66 en heeft een verwantschap van 18,1. Jille is een zoon van Tiemen. En de moeder is Tjalda van Markshaten, een stermerrie uit Tjalke. Verderop zien we dan Witske K, sterpreferent, Klister, modelpreferent en Lister model. Halfbroer Tukke van der Klaai werd in 2018 aangewezen voor het Centraal Onderzoek. Hij is gefokt bij A. Dijk en mevrouw S. Holverda in Anjem. En de eigenaren zijn A. Dijk en mevrouw S. Holverda en RNG Lemstra uit Kolm. Nummer 210. Nummer 210, Jille van der Klaai, Said bij Tiemen. De moeder is Tjalda van Markshaten, een starmer, Said bij Tjalke. The height of the weight is 166, kinship 80.1. De breeder A. Dijk en Holverda Anjem. Owners Dijk, Holverda Anjem en Lemstra Kolm. Nummer 210. En dan krijgen we in de ring 211. En 211 is ook meteen de laatste van deze groep 26. Dan krijgen ze weer terug vanaf 204, rondstappend. Maar we gaan eerst genieten van 211. Geboren op 9 april 2020, Otte SG. Heeft een inteelt van 1,17, komt uit merriestam 2. Heeft een verwantschap van 17,5 en is gemeten op 1,62 meter. Ulbran 502 is de vader van deze hengst en Gerlanda van Verwalde, stemmerrie uit Tjerk, is de moeder. En dan zien we verder het Wikje van Verwalda, een sterpreferente merrie. Een hengst uit de moederlijn van Klaas Bakker uit Verwoude, dat zegt de stalnaam al een beetje. De halfzus van deze hengst, Denise van de Meijkade, werd kroon dubbel A. Hij is gefokt. En in eigendom van de heer S. Gilliam uit Hennaert. 211. Otte SG, Said bij Ulbran. De moeder is Gelinda van Verwalda, starmer Said bij Tjerk. Kinship from 17.5. The height of the weight is 162. Owner and breeder, Mr. S. Gilliam uit Hennaert. Nummer 211, Ulbran maal Tjerk.
En dat was de presentatie van 211 en dan gaan we ons weer opmaken voor de presentatie van de hele groep in de kooi. En daarbij krijgen we dan weer natuurlijk de uitleg van de jury. En dan krijgen we te horen welke hengsten weer doorgaan naar Leeuwarden. Aldoende leert men. Dat komt helemaal goed. En dan krijgen we de groep weer compleet in de ring. De tweede groep van vanochtend hebben we inmiddels in de kooi gehad. Hierna nog 2 groepen te gaan voor de middagpauze. En het verloopt allemaal weer super zonder, laten we het afkloppen, ongelukken. Houd wat afstand, we hebben weer een grote groep. Neem de ruimte, neem de tijd. En als nummer 204 zo weer hier voor de tribune passeert, mag hij halt houden. En dan zal de heer Bergsma uitleg geven van deze groep. Het woord is aan de heer Bergsma. Nummer 204 is een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een voldoende neklengte. De hals is voldoende van lengte. Komt ietsje diep uit zijn borst. Heeft een schouder wat schuin is en voldoende van lengte. De rug zou iets sterker mogen zijn. Ook vooral kruis-lende-aansluiting zou iets sterker mogen zijn. Het kruis is wat hoog. Voldoende van lengte, ietsje hellend. En het voorbeen zou misschien iets meer lengte mogen hebben. In stap is hij voldoende ruim, maar zou hij wat makkelijker door het lichaam mogen stappen. In de draf heeft hij wat een hoog ritme en heeft hij voldoende buiging. Mag hij het voorbeen iets meer uitleggen en zou hij wat opwaartser mogen draven. Ook in galop zou hij eens bergop mogen. Nummer 205. Het paard is voldoende edel in zijn hoofd.
Zou iets meer neklengte mogen hebben. Hals is voldoende van lengte, maar heeft iets onderhals. Het is een schuin, lang schouder. De rug is iets week, zou ietsje sterker in de rug mogen zijn. Kruislenden is goed aangesloten. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Ook in het voorbeen zou het paard iets meer lengte mogen hebben. De stap is voldoende ruim, maar zou daarin meer tact mogen hebben. De draf is wat in een hoog ritme en mist souplesse en buiging. Komt niet te dragen. In galop is hij wat neerwaarts en zou hij wat ruimer mogen springen. Nummer 206. De stap. Het paard is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft een voldoende neklengte. De hals is lang, maar iets horizontaal. Het schouder is voldoende van lengte, maar ietsje steil. De rug zou ietsje sterker mogen zijn en ook kruislendenaansluiting zou ietsje sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar ietsje hellend. Het paard zou in stap, heeft hij voldoende ruim en goed door het lichaam gestapt. In draf is hij voldoende opwaarts, maar komt hij niet te dragen. In galop is hij wat gehaast en zou hij meer berg op moeten springen. Nummer 207. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een voldoende neklengte. De hals is voldoende van lengte, maar komt wat diep uit de borst. Ietsje onderhals. Het schouder is voldoende van ligging en ook voldoende van lengte. Het schoft loopt mooi door in de rug. Hij zou op kruislendenpartij ietsje meer gespierd kunnen zijn, ook ietsje sterker mogen zijn. Het kruis zou ook iets meer lengte mogen hebben. Het paard heeft een lang voorbeen. In stap is hij zou hij wat meer tact mogen hebben, is hij ook, hij mag daar ook wat ruimer in zijn. In draf is hij opwaarts met veel front en een goed achterbeengebruik. De galop is voldoende bergop, maar zou daarin wat ruimer mogen springen. Nummer 208, tweede bezichtiging. Nummer 209, paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft voldoende lengte in de hals. Schouder is schuin, het schoft loopt mooi door in de rug. Heeft een sterke bovenlijn, kruis is goed van ligging, maar zou iets meer lengte mogen hebben. Paard is ook licht sabelbenig. De voorbeenstand van dit paard zou correcter mogen zijn. En stap is hij voldoende ruim, maar mist daarin wat tact. De draf is iets neerwaarts en mag meer tot dragen. In galop mist hij wat kracht en zou wat ruimer mogen springen. Nummer 210, tweede bezichtiging. Nummer 211. Hij is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft ook een lange hals die goed geplaatst is. Het schouder is wat steil. De schoft loopt wat lang door in de rug. Daardoor heeft hij een iets korte rug. De rug zou ook iets sterker mogen zijn. Ook kruislendenpartij zou iets meer aangesloten mogen zijn. Het kruis is lang, maar erg hellend. Het paard zou in stap is hij voldoende ruim, maar zou daar iets meer kracht kunnen hebben. In draf is hij wat in een hoog ritme en mist hij het ruggebruik en komt daardoor niet te dragen. In galop blijft hij wat neerwaarts en mag hij wat ruimer springen.
Dankjewel voor de uitleg van deze groep. Nummer 208 en 210 hebben een doorverwijzing gekregen naar de tweede bezichtiging. 208, 210 go to the second viewing in Leeuwarden. Dan gaan we starten met groep 3 in de kooi. En 212 staat inmiddels alweer opgesteld. Maison Jede. Geboren op 4 april 2020. Hij heeft een inteelt van 0,2%. Komt uit de merriestam 50. Is gemeten vanochtend op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 18,1. De vader van deze hengst is Ulbrand 502. En Juweel H. van Lutkepenjem, de model Sport AA Merrie, is de moeder. Moeders vader is Tjalle. En de moeder werd ook dit afgelopen seizoen kampioen fokmerries voor de Sjees. Halfzus van deze hengst Christel Jede Alwin is kroon AAA en wordt verdienstelijk uitgebracht in de sport door Lisanne Veenje. En zoals we nog zien, het is een super fokkende moederlijn met waar ook de hengst Beert uitkomt. Fokker en eigenaar is Stal Jede uit Vledder. 212 Maison Jede, Saaiert bij Ulbrand. De moeder is Juweel H. van Lutkepenjem, model Sport AA. Saaiert bij Tjalle. Kinship from 80.1 and the height of the weight is 165.
En dan staat opgesteld 213, Mansje van der Mersken. Geboren op 7 april 2020, een inteelt van 0,39%. Komt uit de merriestam 8. Is vanochtend gemeten op 1 meter en 60 centimeter. Heeft een verwantschap van 17,8. Ulbran 502 is de vader van deze hengst. En Field Blomke, de stermerrie van Maaien, is de moeder. Als we dat wat verder in deze lijn terugkomen, zien we ook de bekende merrie Knilleske, model preferent prestatie. De stamboekhengsten Sierk en Tiede komen ook uit deze moederlijn. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Age-Okkema uit Siegerswoude. 213, Mansje van der Mersken. Saïd Ulbran. Field Blomke, Staarmer. Saïd bij Maaien is de moeder. Kinship from 17.8 and the highest of it is 160. Owner and breeder, family Age-Okkema, Siegerswoude. ...214, Oscar van de Kouwenweg, geboren op 9 maart 2020. Een inteelt van 0,98 en komt uit merriestam 110. Is gemeten op 1,61 meter en heeft een verwantschap van 17,9. De vader van Oscar is Jurre 495 en Maaike Ster, de dochter van Wiemer, is de moeder. Kijken we nog verderop in de merrielijn, dan vinden we Lopke A, sterpreferent terug. En ook de beroemde merrie Wildje A, model preferent prestatie. Komt uit deze moederlijn. En dan natuurlijk ook de stamboekhengst Detmer 519 komt uit deze lijn. 214 is gefokt en in eigendom van Jan Rinsk en Donna Hak uit Sint-Jacobi-parochie. 214 Oscar van de Kouwenweg, Saïd bij Jurre.
The mother is Maaike Staar, side by Wimmer. The height of the weight is 161 and a kinship from 17.9. Owner en breeder Jan Rinske en Donna Hak, Sint-Jacobi-prochie. 214 Jurre maal Wimmer. ...215 Olke van der Brink. Is geboren op 1 april 2020. In teelt 0,78 en hij komt uit de merriestam 138. Heeft een verwantschap van 18,7. Is vanochtend gemeten op 1,64 meter. En Olke is een nazaat van Tiemen, een 503. Brenda van der Brink, de merrie van Epke is de moeder. En verderop vinden we dan Jitske van der Brink, ster. Baaike van der Brink, ster. Triple A. En de naam van der Brink zegt het al een beetje. De stalnaam die hoort bij de familie Notenboom Scholte uit Vegelingsoord. ...215 Olke van der Brink. Side by Tiemen. De mother is Brenda van der Brink. A mare from side by Epke. The height of the width is 164. Kinship 80.7. Breeder en owner Notenboom Scholte uit Vegelingsoord. Nummer 215 Tiemen maal Epke.
216, mooi boy van de Mersken. Geboren op 7 april 2020, heeft een inteelt van 3,5%. Komt uit de merriestam 28. Is gemeten op 1,65 en heeft een verwantschap van 17,2. Ulbran 502 is de vader van deze mooiboy. En Benno van de Homar, de stermerrie van Heijse, is de moeder. Verder vinden we dan terug Jildo van de Homar, ster preferent prestatie. Imke, ster preferent prestatie. Dus heel veel prestatie en preferent bloed in deze hengst. De stamboekhengsten Ilke en Menne komen ook uit dezezelfde merrielijn. Fokker en eigenaar is de familie Age Okkema uit Siggerswoude. 216, mooi boy van de Merksken. Side bij Ulbran. Bernau van de Homar, Starmer, side bij Heidsen, is de mother. The height of the weight is 165 and a kinship from 17,2. En Bernau, de moeder, zit inmiddels al op 3 sterren. ...217, Melle van Vels, geboren op 21 april 2020. Heeft een inteelt van 0,20%. Komt uit de merriestam 162. Heeft een verwantschap van 18,0. En is gemeten op 1,63 meter. De moeder is Witteke van Vels, een stermerrie uit Heidse. Daarvoor vinden we dan Limke H., een ster preferente prestatiemerrie. En dan Winda Model. Puk van Vels is een halfzus van deze hengst. Kroon Sport Triple A.
En Van Vels zegt het al, het is uit de fokkerij natuurlijk van Van Vels, uit Westendorp. Fokkers zijn dan ook H.J. Vels en mevrouw I.A. Vels-Nap uit Westendorp. En de eigenaren zijn de heer M. en P. Tank uit Vragender. Nummer 217. 217. Melle van Vels. Side bij Tiemen. De moeder is Witteke van Vels. Starmare side bij Heidse. A kinship from 80.0. Height of the winners 163. De breeder, H.J. Vels en Mrs. Vels-Nap uit Westendorp. De owners, M en P. Tank uit Vragender. Nummer 217, Tiemen keer Heidse. ...218 Melle van Fieldhuis. Geboren op 31 mei 2020. Heeft een inteelt van 3,3%. Komt uit de merriestam 65. En heeft een verwantschap van 18,2. Is gemeten op 1,64 meter. De vader is Jurre 495. En de moeder is Lotte van het Fieldhuis. Een stermerrie uit Dries. Dan kijken we verder. Femke van het Fieldhuis. Sterpreferent. Puk sterpreferent. Wardi sterpreferent. Een hengst dus die uit een zeer goed fokkende lijn komt met zeer veel preferent bloed. Gefokt en in eigendom van Wijnstra uit Marsum. 218 Melle van het Fieldhuis. Side bij Jurre. Lotte van het Fieldhuis. Starmare. Side bij Dries is de mother. 80,2 kinship. En de height of the winners 164. Owner en breeder family Wijnstra uit Marsum. Nummer 218, Jurre keer Dries.
En dat was dan de presentatie van nummer 218. En dan krijgen we nu 219. En dat is dan ook alweer de laatste in deze groep. Inmiddels hebben we over 4 dagen al bijna 27 groepen met jonge hengsten gehad. En na 219 gaan we weer rondstappen. Vasthouden, Agen. Ik wilde het niet zeggen, maar je zegt het zelf. ...219. Oets van Oosterrijn. Geboren op 6 mei 2020. Laat hem maar gauw los. Inteelt 0,2%. Merriestam 128. Gemeten op 1,64 meter. En een verwantschap van 17,7. De vader van deze hengst is Ulbrand 502. En Brecht van Oosterrijn. De stermerrie van Hessel is de moeder. Lieke van Oosterrijn, vader Ulbrand, komt uit dezelfde moederlijn. En werd vorig jaar reservekampioen bij de Twenters op de centrale keuring hier te Harig. Nummer 219 is gefokt en in eigendom van mevrouw T.J. Langhout uit Bos. 219, Oets van Oosterrijn. Zaait bij Ulbrand. Brecht van Oosterrijn. De Staarmer zaait bij Hessel is de mother. The height of the width is 164. Kinship from 17.7. Owner and breeder, Mrs. Langhout Bos. ...219 Ulbrand keer Hessel. En dat was de presentatie van 219, de laatste in deze groep. Groep 3 van deze ochtend in de kooi. En we gaan ze weer terugzien. 212 tot en met 219. De jury zal weer plaatsnemen in de kooi. En zal zo verslag doen van deze groep.
Nummer 212, tweede bezichtiging. Nummer 213, een hengst die voldoende edel in zijn hoofd is, zou iets meer neklengte mogen hebben. De hals is voldoende van lengte, maar is iets zwaar, komt wat diep uit zijn borst. Schouder is voldoende van ligging en ook van lengte. Het rugje zou wat sterker mogen zijn, vooral kruis-lende aansluiting zou sterker mogen zijn. Het kruis is iets kort, zou iets meer lengte in mogen. Ook het voorbeen zou wat meer lengte mogen hebben en is wat week gekoot aan het voorbeen. De stap zou wat meer tact en regelmaat mogen hebben. In draf blijft hij wat neerwaarts, heeft hij wat een hoog ritme en zou hij meer te dragen mogen komen. In galop is hij voldoende ruim en ook voldoende bergop. Nummer 214. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende neklengte. De hals is voldoende van lengte. Is iets horizontaal. Het schouder is schuin en ook voldoende van lengte. Ook in de bovenlijn is het paard goed gesloten en sterk. Het kruis is voldoende van lengte. Het paard zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. In stap is hij ruim en heeft hij veel lichaamsgebruik. In draf mag hij opwaartser en met meer souplesse en zou meer te dragen mogen komen. In galop is hij wat op de voorhand en zou hij ruimer mogen springen. Nummer 215. Tweede bezichtiging. Nummer 216. Een paard mag wat edeler in zijn hoofd zijn, zou ook iets meer neklengte kunnen hebben. De hals is voldoende van lengte, maar iets zwaar, komt wat diep uit de borst. Het schouder is ietsje steil. De schoft loopt goed over in de rug, zou ietsje sterker mogen zijn in de rug, ietsje week. Het kruis is lang, maar erg hellend. Het achterbeen is licht sabelbenig. Paard zou in stap, heeft hij voldoende ruimte, maar mag hij meer tact en regelmaat hebben. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij veel ruimte en ook veel regelmaat. In galop blijft hij wat zwaarmoedig, zou hij ook iets ruimer mogen springen. Nummer 217. Tweede bezichtiging. Nummer 218. Tweede bezichtiging. Nummer 219. Tweede bezichtiging. Dankjewel, Piet, voor de uitleg. En vaak de kortste uitleg brengt het meeste plezier. 212, 215, 217, 218 en 219. Die zien wij straks terug in Leeuwarden in de tweede bezichtiging. 212, 215, 217, 218, 219. Go to the second viewing in Leeuwarden. Dan gaan we over naar de laatste groep.
Dan gaan we over naar de laatste groep voor de pauze. We liggen ietsjes achter op het schema, een klein kwartiertje. Maar dat valt ontzettend mee. We hebben in deze groep 2 uitvallers, 220 en 224. Dus een iets kleinere groep met 6 hengsten. En wat mij betreft mag zo, de jury heeft bijna hun stekje, hun plaatsje weer ingenomen. De headsets worden weer opgezet. Dan mag zo nummer 221 richting de baan komen. De start van de laatste groep voor de middagpauze. 221 staat opgesteld. Japio van de Klaster. Geboren op 31 mei 2019. Intilt van 2,15. Komt uit Merriestam 14. Japio is gemeten op 1,65 meter. En heeft een verwantschap van 17,6. De vader is Wiemer 461. En Yildau van de Klaster, de stermerrie van Stendert, is de moeder van deze hengst. Dan vinden we verder terug Bonina M, sterpreferent, Grietje N, sterpreferent en Fabiola, sterpreferent prestatie. Veel preferent bloed in deze hengst. Ook de stamboekhengsten Ulke en Karel komen uit deze moederlijn. Evenals de sportelitehengst Isaac van de Klaster. Een jonge tjalf. 221 is in eigendom van Obermaus uit Koudem. Number 221, Japio van de Klaster. Side bij Wiemer. Yildau van de Klaster. Starmer. Side bij Stendert de Mother. A lot of preferent blood in this breeding line. The height of the widders 165 and a kinship from 17.6. Owner and breeder Obermaus Koudem.
222. Minze A.J., geboren op 28 mei 2020. Een inteelt van 0,39% en komt uit de merriestam 100. Heeft een verwantschap van 17,5. En Minze is vanmorgen gemeten op 1,62 meter. De vader van Minze is Ulbran 502. En de moeder is Tjitske Lauwers. Een merrie van Velle. En als we verderop in deze lijn kijken, dan komen we in de foklijn van Fetse Velstra uit Joure. Gefokt bij SWAJ Loonstra uit Grootegast. En is in eigendom van de familie Age-Okkema uit Siggerswoude. 222. Minze A.J. Saaid bij Ulbran. De moeder is Tjitske Lauwers. Saaid bij Velle. A kinship from 17.5. And the height of the widows 162. De breeder SWAJ Loonstra Grootegas en de owner familie Age-Okkema Siggerswoude 222. Ulbran maal Velle. ...223 Minze van der Poel. Geboren op 13 juni 2020. Een inteelt van 0,2% en komt uit de merriestam 12. Is gemeten deze ochtend op 1,64 meter en heeft een verwantschap van 17,6. Marcus 491 is de vader van deze hengst. En Vrouwtje van der Poel, Ster Sport A, de dochter van Wopke, is de moeder. Van oudsher een hele goede merrielijn waar deze hengst uitkomt. Ook de stamboekhengsten Jildert, Marten en Viert komen hieruit voort.
fokker is mevrouw J. Heida uit Koudem. En de eigenaar is de familie T. Bouma uit Wommels. 223, Minse van der Poel. Side bij Marcus. Vrouwtje van der Poel, Star Sport. Side bij Wopke is de mother. The height of the width is 164, a kinship from 17.6. The breeder of the stallion, Mrs. J. Heida uit Koudem. En de owner T. Bouma uit Wommels. 223, Marcus keer Wopke. ...224 is niet aanwezig. Dan gaan we naar nummer 225. ...225, Melle. Melle is geboren op 14 mei 2020. Heeft een inteelt van 0,78%. Komt uit de merriestam 2. En is gemeten op 1,62 meter. Heeft een verwantschap van 17,5. En de vader van Melle is Willem 508. Antje Uterheiden is een ster triple A-merrie van Jorrit. Is de moeder. Dan krijgen we Imke, sterpreferent prestatie. Atsje, sterpreferent. En verderop vinden we dan ook nog Wietske, sterpreferent. De stamboekhengsten Sietse en Wolvert komen ook beide uit deze kwaliteitsvolle moederlijn. Ook de moeders van de stamboekhengsten Oege en Taken vinden we rechtstreeks terug in de stamboom van deze hengst. 225 is gefokt bij L. Talen in Nieuw-Leuzen. En de eigenaren zijn M. de Graaf, Twijzelerheide en J. Elzinga uit Twijzelerheide. Number 225, Melle. Side bij Willem. De moeder is Antje Uterheiden. Staat triple E. Meer side bij Jorrit. The height of the width is 162, kinship 17.5. De breeder L. Talen Nieuw-Leuzen en de owner M. de Graaf en J. Elzinga uit Twijzelerheide.
En dat was de presentatie van 225. Gaan we over naar 226, de één na laatste in deze groep. En dat houdt dan ook in dat we bijna toe zijn aan de middagpauze. En dan vanmiddag gaan we weer starten op de straat. Maar eerst gaan we nog kijken naar 226 en nummer 227. 226 stapt inmiddels al in de ring. Jesse J. Jesse is geboren op 1 april 2019. En heeft een inteelt van 2,73. Komt uit Merriestam 30. En heeft een stokmaat van 1,66 en een verwantschap van 18,2. De vader van Jesse is Nane 492. En de moeder is Siebricht J. Een stermerrie van Eibert. Kijken we nog wat verder terug in de lijn, dan vinden we daar ook de merrie Valsdame J. terug. Sterpreferent prestatie. En de preferente stamboekhengst Volkert komt ook uit deze moederlijn. Fokker-eigenaar M. Jellesma uit Rotstergast. 226. Jesse J. Said bij Nane. Siebrich J. Een starmare Said bij Eibert. Is de mother. Kinship from 80.2. The height of the width is 166. Owner en breeder M. Jellesma Rotstergast. Gaast. ...227 is inmiddels ook binnen. Samen met Hagen. Mijne van de Herdershoeve. En Mijne is geboren op 13 juni 2020. Heeft een inteelt van 0%. Hij komt uit de Merriestam 122. Heeft een verwantschap van 17,9 en is gemeten op 1,63 meter. Ulbran 502 is de vader van deze hengst en Bernau van de Herdershoeve, ster sport AA, dochter van Johannes, is de moeder. Verderop vinden we natuurlijk
Jildo van de Herdershoeve, een stersportmerrie, maar ook Siebrich B, de stersportpreferente prestatiemerrie. Een fokproduct uit de succesvolle fokkerij van de familie Herder uit Wijnje-Woude. Zij zijn dan ook fokker en eigenaar van deze hengst. 227, Mijnen van de Herdershoeve, sired by Ulbran. Bernau van de Herdershoeve, Star Sport, mare from Johannes. Is the mother. Kinship 17.9, height of the width is 163. Owner en breeder F&J Herder uit Wijnje-Woude. Nummer 227, Ulbrand maal Johannes. Tevens de laatste van deze ochtend in de kooi. ...227 heeft het erop zitten. En dan mag de volgende groep zo binnenkomen stappen en mag hij als laatste weer aansluiten. Dan zal de jury zo weer naar het midden van de kooi gaan. En dan hebben we de laatste groep gehad van dit ochtendprogramma. Het is inmiddels alweer middag. We liggen een klein beetje achter op het schema, maar niet veel. Een groep van 6 hengsten die we weer terugkrijgen in de ring. En dan zullen we zo van de jury horen welke doorgaan naar Leeuwarden.
De eerste mag halt houden en dan geef ik het commentaar aan de heer Bergsma. Nummer 221, paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou ook iets meer. De halslengte is goed, komt wel wat diep uit de borst, is wat zwaar. Het schouder is ietsje steil. In de rug zou ik hem graag wat sterker willen zien. Het kruis is van voldoende van lengte. Het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. In stap zou je meer ruimte mogen maken en ook wat meer activiteit. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook veel ruimte en komt hij tot dragen. In de galop zou je ruimer mogen springen en ook meer bergop. Nummer 222. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou iets meer neklengte kunnen hebben. De halslengte zou ook hij zou iets meer halslengte kunnen hebben. Het schouder is voldoende schuin en ook voldoende van lengte. Heeft ook zou ietsje sterker in de rug mogen zijn. Ook kruislende aansluiting zou iets sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte. Ietsje hellend. Het paard zou in de voorbeenstand wat correcter mogen zijn. Heeft een stap die voldoende ruim is en ook voldoende door het lichaam wordt gestapt. In de draf heeft hij een goed voorbeengebruik, maar heeft hij wat een hoog ritme en zou hij meer te dragen mogen komen. In galop is hij wat op de voorhand en zou hij meer mogen ruimen. Nummer 223, tweede bezichtiging. Nummer 225, paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals. Is in het schouder wat steil. De rug is voldoende sterk. Ook kruislenden is goed aangesloten. Heeft een goede kruisligging. Het voorbeen zou wat meer lengte mogen hebben. Paard wat in stap wat ruimer mag zijn en ook wat meer lichaamsgebruik mag hebben. In draf is hij voldoende opwaarts met een voldoende gedragenheid. In galop is hij wat zwaarmoedig, zou hij wat meer souplesse mogen hebben. Nummer 226, tweede bezichtiging. Nummer 227, paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook veel halslengte. Schouder is goed van ligging en ook goed van lengte. Paard is voldoende sterk in de rug, ietsje strak op de lendenpartij. Heeft een voldoende lang kruis wat iets hellend is. Paard is licht sabelbenig en wat week gekoot aan het voorbeen. In de stap mag hij wat meer ruimte maken en ook iets meer tact. In draf heeft hij voldoende ruimte, maar zou het achterbeen meer onder het lichaam moeten plaatsen. In galop mist hij wat ruimte en zou hij met meer op mogen springen. Dankjewel voor de uitleg van de laatste groep deze ochtend. 223 en 226 gaan naar de tweede bezichtiging. 223, 226 go to the second viewing. En dan gaan we een half uur pauze houden, dus wij starten om 1:05 starten we weer. 1:05 gaan we weer starten. Even een kop koffie of thee of iets te eten. En dan zien we u om 1:05 weer terug.
Inmiddels staat de jury weer op hun plek om de hengsten te beoordelen. We beginnen weer natuurlijk vanmiddag eerst in de kooi. En over enkele minuten zal daar de eerste zijn opwachting maken. Want 228 staat alweer in de vooropstelling om gelinieerd te worden. En dan gaan we weer beginnen. We krijgen weer 4 groepen op de straat. En na die 4 groepen gaan we daarna weer beginnen in de kooi. Op zich liggen we redelijk mooi op schema. In 10 minuutjes, een kwartiertje later begonnen met het middagprogramma. Maar zoals het er dan weer naar uitziet, dan zullen we om en nabij 2:30, 2:45 klaar zijn met deze 4 groepen. En daarna gaan we over weer naar de presentatie in de kooi. Als eerste staat opgesteld 228. En een verzoek aan de meters om mij even de schofthoogtes door te geven. 228 Milo van het Hechtveld. Geboren op 21 mei 2020. De vader is Marcus 491. De moeder is Zora van Molenhuis. En Mary uit Andries. En de fokker-eigenaar is R. Kenes uit Wustwezel. En heeft een verwantschap van 17,8. Ik moet u de schofthoogte nog even onthouden. Even een verzoek aan de chipploeg of aan de meetploeg om de schofthoogtes van de eerste hengsten door te geven. ...228 is 1,63 meter. 228 is 1,63 meter. Number 228, Milon van het Hechtveld. Side bij Marcus. De moeder is Sorrow van de Molenhuis. En mare side bij Andries. Owner en breeder R. Kenes uit Wustwezel. The height of the winner is 163 and a kinship from 17,8. ...229 staat ook alweer klaar om naar de jury te gaan. Hij stapt inmiddels de straat op. Onno B. Onno B. is geboren op 10 juni 2020. De vader is Tiede en de moeder is Lana Blomke B. De stermerrie van Deutschen. Onno heeft een verwantschap van 17,7 en is gemeten op 1,61 meter. De fokker is mevrouw LHM Beutenhof uit Onna. En de eigenaar is mevrouw Felicia van Vogelpoel uit Til en het Waal.
number 229 Onobe, side by Tiede. De mother is Lana Blomke. A mare side by Deutschen. Kinship from 17.7 and the height of the winners 161. Breeder Mrs. LHM Beute Hof Onna. En de owner Mrs. Felicia van Vogelpoel, Tul en het Waal. 229 staat opgesteld voor de jury. En dan gaan we alweer naar 230. Nick van Mullenteren. Geboren op 4 maart 2020. De vader is Tiemen 503. De moeder is Salvador van Lutkepenjem. Model AAA Mary van Hessel. Fokker-eigenaar is Arno Thomassen uit Lunteren. Nick is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 18,4. 230. Nick van Meulenteren. Side by Tiemen. De moeder is Salvador van Lutkepenjem. Model AAA. Side by Hessel. Owner en breeder Arno Thomassen uit Lunteren. The height of the winner is 166. And a kinship from 80.4.
231 is niet aanwezig. Dan krijgen we 232, Kai van Hikkaard. Geboren op 10 juni 2019. De vader is Ulbran 502. De moeder is Marit van Hikkaard. Een Kroon Sport Triple A-merrie van Ulke. Hij is gefokt bij R. Visser in Burdaard. Een verwantschap van 17,4. En een stokmaat van 1,63 meter. 232, Kai van Hikkaard. Zijde bij Ulbran. Moeder is Marit van Hikkaard. Een Crown Sport Triple A mare van zijde bij Ulke. Owner en breeder R.S. Visser Burdaard. Kinship 17,4 en de height of the winners 163. En inmiddels staat 233 op de straat opgesteld. 0 van de Annehoeve. Geboren op 5 maart 2020. 0 is een zoon van Tiemen 503. En de moeder is vrouwtje C. Een Kroon Triple A-merrie van Norbut. De fokker-eigenaar is J.A.M. de Wit uit Heemskerk. 0 heeft een verwantschap van 18,6. En een stokmaat van 1,61. Nummer 233. 0 van de Annehoeve. Zijde bij Tiemen. De moeder is vrouwtje C. Een Crown Triple A mare zijde bij Norbert. Owner en breeder J.A.M. de Wit uit Heemskerk. Kinship 80,6 en de height of the winners 161.
Nummer 234 staat opgesteld. Nino M., geboren op 8 juni 2020. De vader is Tiede. De moeder is Yvette M. Een sterpreferente Mary van Lammert. De fokker is W.J. Meuleman uit Droster Opslagen. En de eigenaar is de heren P&M Tank uit Vragender. Hij is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 17,5. Number 234, Nemo M. Saaid bij Tiede. De moeder is Yvette M. Star Preference, saaid bij Lammert. Breeder W.J. Mulleman. Owner P.M. Tank uit Vragender. 234 Tiede keer Lammert. (235) is afwezig, dus dan gaan we naar het nummer 236. Marius H., geboren op 14 april 2020. De vader is IJze 489 en de moeder is Bettina H., een stemmerie van Hinne. Fokker en eigenaar Feike Holtrap uit Baaium. Marius heeft een verwantschap van 17,9 en hij is gemeten op 1,62 meter. 236. Marius H. Saaid bij IJze. Bettina H. Starmher. Saaid bij Hinne is de moeder. Owner en breeder Feike Holtrop, Baaium. The height of the winners 162 and the kinship 70.9.
En dan staat er weer opgesteld nummer 237, Otje van het Hakkerveld. Geboren op 9 juni 2020. De vader is Tiede 501. De moeder is Ordina van den Oesterhoeve. Een stermerrie uit Andries. De fokker-eigenaar is de heer H. Bouwman uit Wijk en Aalburg. Otje heeft een stokmaat van 1,65 meter en een verwantschap van 18,3. Had ik deze? En dan gaat hij inmiddels richting de straat Gjeld van Koningsland. Geboren op 22 februari 2019. De vader is Sipke 450 en de moeder is Robin I. Een stermerrie uit Ilke. Fokker-eigenaar S. Verhoeven uit Elst. Gjeld heeft een stokmaat van 1,66 meter en een verwantschap van 16,5. ...238. Gjeld van Koningsland. Side bij Sipke. De moeder is Robin I. Staarmer side bij Ilke. Owner en breeder S. Verhoeven Elst. The height of the width is 166. En een kinship from 16,5. Nummer 238, Sipke maal Ilke, staat opgesteld.
239 staat opgesteld. Matti van der Gonda, geboren op 5 maart 2020. De vader is Timon 503. En de moeder is Tess van der Gonda, een stermerrie van Arnold. Fokker is G.J. Karnebeek uit Goor. En de eigenaar is W.E. Lokhorst uit Ederveen. Matti is gemeten op 1,61 meter en heeft een verwantschap van 17,8. 239. Matti van der Gonda. Zaait bij Timon. De moeder is Tess van der Gonda. Starmer. Zaait bij Arnold. Breeder G.J. Karnebeek Goor. Owner Lokhorst Ederveen. Kinship from 17.8 and the height of the withers 161. Nummer 239, Timon maal Arnold. En dan krijgen we 240 op de straat. Maarten van der Broeklanden, geboren op 15 juni 2020. De vader is Tiede, 501. En de moeder is Margje van der Broeklanden, een stermerrie uit Uldrik. De fokker is H. Boeven uit Oldenbroek en de eigenaren zijn H. Boeven en T. Volmer uit Lunteren. Maarten is gemeten op 1,60 meter. En heeft een verwantschap van 18,1. Nummer 240. Maarten van der Broeklanden. Zaaier bij Tiede. De moeder is Margje van de Broeklanden. Starmer zaaier bij Uldrik. Breeder H. Boeven Oldenbroek. Owner H. Boeven Oldenbroek. T. Volmer Lunteren. The height of the withers 160. And a kinship from 80.1. Nummer 240. Maarten van der Broeklanden. Tiende keer Uldrik.
En dan gaat nummer 241 alweer richting de straat. En stelt zich op. O'Malley van Lorena. Geboren op 9 april 2020. De vader is Marcus 491. De moeder is Aukje van het team. Sport Elite AA. Een dochter van Tjalle. De fokker-eigenaren zijn Dressuur en Menstal Lorena uit Alphen. Hij is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 18,6. 241. O'Malley van Lorena. Vader Marcus. Zijde bij Marcus. De moeder is Aukje van het team. Star preferent Elite AA. Zijde bij Tjalle. Owner en breeder Dressuur en Menstal Lorena Alphen. Height of the winners 160. Kinship from 80,6. 241 Marcus maal Tjalle. En dan staat inmiddels alweer 242 op de straat. Murk van den Oosterhoeve. Geboren op 27 januari 2020. De vader is Ulbran 502. De moeder is Elsa Maaike van den Oosterhoeve. Model Sport AA. Elsa is een dochter van Norbert. Een fokker-eigenaar is Pieter Okkema uit Witmarsum. Murk heeft een verwantschap van 17,8. En een schofthoogte van 1,62 meter. 242. Murk van den Oosterhoeve. Side bij Ulbran. De moeder is Elsa Maaike van den Oosterhoeve. Model Sport AA. Side bij Norbert. Owner en breeder Pieter Okkema Witmarsum. A kinship from 17,8 en de height of the winners 162. 242 staat opgesteld voor de jury. Ulbran keer Norbert.
En inmiddels staat opgesteld Nero van de Vosjes, 243. 26 februari 2020 geboren. De vader is Ulbran 502 en de moeder is Connie van de Vosjes en stermerrie van Fabe. Fokker-eigenaar, de familie Vos uit Poedernooien. Is gemeten op 1,63 meter en heeft een verwantschap van 16,7. ...243. Nero van de Vosjes. Saaid bij Ulbran. De moeder is Connie van de Vosjes. De stamer saaid bij Fabe. Owner en breeder. Family Vos. Poedrooien. The height of the width is 163. Kinship 16,7. Nummer 243. Ulbran maal Fabe. En na 243 krijgen we 244. En die staat al bijna weer opgesteld voor de jury. We hebben het tempo er weer mooi in. Minne van Prijs. Geboren op 19 februari 2020. De vader is Tjebbe 500. De moeder is Boukje van Bertsum. Een stermerrie van Johannes. De fokker is Thomas Prijs uit Kevelaar. En de eigenaar is Toetrij, gelopen uit Berkel en Rodenrijs. Minne is gemeten op 1,61 meter en heeft een verwantschap van 18,4. 244, Minne van Prijs. Saaid bij Tjebbe. De moeder is Boukje van Bertsum. Stamer from Saaid bij Johannes. De breeder Thomas Prijs, Kevelaar. En de owner Stoetrij, Geloper, Berkel en Rodenrijs. The height of the width is 161 and a kinship from 18,4. Nummer 444, Tjebbe maal Johannes.
En er staat inmiddels opgesteld 245, Maurits, geboren op 10 maart 2020. De vader van Maurits is Willem 508. De moeder is Antje Ster. En dat is een dochter van Sipke. De fokker-eigenaar is mevrouw S.C. Bouwman van der Wel uit Poortvliet. Een verwantschap van 17,9 en hij is gemeten op 1,60 meter. 245 Maurits, side bij Willem. De moeder is Antje Staar, side bij Sipke. Owner en breeder, Mrs. S.C. Bouwman van der Wel uit Poortvliet. Kinship 17,9, height of the withers 160. En dan staat hij inmiddels alweer op de staat 246. Michael Aplonia, geboren op 4 maart 2020. De vader van Michael is Tiemen 503. En de moeder is Jinke van de Sanning. Een ster sportmerrie van Andries. Fokker-eigenaar mevrouw J.J. Lindeman van der Wal uit De Wilp. Deze hengst is gemeten op 1,63 meter en heeft een verwantschap van 18,3. ...246, Michael Aplonia. Side bij Tiemen. De moeder is Jinke van de Sanning. Star Sport, side bij Andries. Owner en breeder, Mrs. J.J. Lindeman van der Wal uit De Wilp. Kinship from 80,3 and the height of the withers 163.
En dan staat er weer opgesteld nummer 247. Mijne van de Dembro Stables. Geboren op 5 maart 2020. De vader is Teun 505. En de moeder is Goedele van de Dembro Stables. Model Sport Triple A van Pier. Fokker-eigenaar Dembro Stables Mierlo. Hij heeft een stokmaat van 1,67 meter en een verwantschap van 18,3. 247, mijne van de Dembro Stables. Zij bij Teun. De moeder is Goedele van de Dembro Stables. Model Sport Triple A. Zij bij Pier. Owner en breeder Dembro Stables Mierlo. The height of the withers 167 and a kinship from 80.3. Opgesteld staat 248 Nanne van de Tilster. 31 maart 2020 geboren. De vader is Tjebbe 500 en de moeder is Wiekje van de Olde met de Moten. Een stemmerie van Hessel. Fokker en eigenaar G. van den Berg uit Aane. Gemeten op 1,68 en een verwantschap van 18,2. Number 248, Nanne van de Tilster. Side bij Tjebbe. De moeder is Wiekje van de Olde met de Moten. De starmare side bij Hessel. Owner en breeder G. van den Berg Aane. A kinship from 80.2 and the height of the weight is 168.
249. Magnum van der Smit. Geboren op 23 maart 2020. De vader is Tiemen 503. En de moeder is Twiggy van der Smit. Een stemmerrie van Norbert. Fokker-eigenaar is HJM Olde Noordkamp uit Etterbeek. Heeft een verwantschap van 18,7. En Magnum is gemeten op 1,62 meter. 249. Magnum van der Smit. Side by Tiemen. De moeder is Twiggy van der Smit. Starmer side by Norbert. Owner and breeder HJM Olde Noordkamp Etterbeek. A kinship from 80,7 and the height of the winners 162. 249 Tiemen maal Norbert. En er staat 250 opgesteld voor de jury op de straat. Mauske V. Geboren op 17 april 2020. De vader is Ulbran 502. En de moeder is Rikst van het Schildzicht. Een model preferente triple A-merrie van Minze. Hij is gefokt door G. de Vries uit Broek. En is in eigendom van Franke de Jong uit Sneek. Heeft een verwantschap van 17,6 en heeft een schofthoogte van 1,64 meter. 250, Mauske V. Side by Ulbran. De moeder is Rikst van Fieldzicht, model preferent triple A, side by Minze. De breeder G. de Vries uit Broek en de owner Franke de Jong uit Sneek. The height of the width is 164 and the kinship from 17,6. 250 Ulbran maal Minze.
En dat was de presentatie van nummer 250. En dan gaat er weer nummer 251 richting de straat. Nummer 251 heeft zich opgesteld. Olaf M. van Heukenroodshoeve. Is geboren op 26 april 2020. De vader is Ulbran 502. En de moeder is Safira van de Hooihuis. Stermerie van Hette. Fokker-eigenaar de heer Heukenrood uit Staphorst. Olaf is gebeten op 1,58 en heeft een verwantschap van 17,8. Nummer 251, Olaf M. van Heukenroodshoeve. Sired bij Ulbran. De moeder is Savira van Hooihuis. Stamer sired bij Hette. Owner en breeder Mrs. D. Heukenrood uit Staphorst. The height of the width is 158 and a kinship from 17,8. 251 Ulbran maal Hette. En dan stelt zich alweer op de straat Mats van der Stal Brandsma, 252. Geboren op 16 mei 2020. De vader is Ulbran 502. De moeder is Afke van het Viltzicht, een kroonsportmerrie van Rindert. De fokker-eigenaar is A. Brandsma en M.M. Brandsma van der Meij uit Witmarsum. Heeft een verwantschap van 17,5 en Mats is gemeten op 1,61 meter. 252, Mats van Stal Brandsma, sired bij Ulbran. De moeder is Afke van het Viltzicht, Crown Sportmare, sired bij Rindert. Owner en breeder A. Brandsma en M.M. Brandsma van der Meij uit Witmarsum. The height of the width is 161 and a kinship from 17,5. Nummer 252, Ulbran maal Rindert.
253, Mats van der Groenesteeg. Geboren op 30 april 2020. De vader is Willem 508. De moeder is Jijke Stal de Oergong. Een stemmerrie van Uldrik. En de fokker is BM Bulthuis en BP van Tevelen uit Wamel. Eigenaar is Willem Lokhorst uit Ederveen. Heeft een verwantschap van 18,1 en is gemeten op 1,61 meter. 253, Mats van der Groenesteeg, zaaid bij Willem. De moeder is Jijke Stal de Oergong. De staarmer zaaid bij Uldrik. Breeder, BM Bulthuis en BP van Tevelen uit Wamel. Owner Willem Lokhorst Ederveen. The height of the width is 161. And the kinship from 80.1. En er staat opgesteld Okke van Gisberg. Okke is geboren op 15 april 2020. Nummer 254 is hij. En de vader is Willem 508. De moeder is Bente H., een stermerrie van Epke. En de fokker-eigenaar is NAJM van Gisbergen uit Hogemierde. Hij is gemeten op 1,68 meter en heeft een verwantschap van 18,0. 254, Okke, Gisberg, zaaid bij Willem. De moeder is Bente H., Starmer, zaaid bij Epke. Owner en breeder NAJM van Gisbergen, Hogemierde. The height of the width is 168 and a kinship from 80.0.
En dan stapt Nico KV, nummer 255, de straat op. Hij is geboren op 19 juni 2020. De vader is Willem 508. En de moeder is Nienke KV, een stermerrie van Onne. De fokker is H. Keun uit 10 Alo. En de eigenaar is Toetrij Galopper uit Berkel en Rodenrijs. Hij is gemeten op 1,58 en heeft een verwantschap van 18,0. Number 255, Nico KV, side bij Willem. De moeder is Nienke KV, Starmer, side bij Onne. De breeder Hakeun uit 10 Alo. En de owner Stoeterij Galoper uit Berkel en Rodenrijs. The height of the wind is 158 and a kinship from 18.0. 255 Willem keer Onne staat opgesteld voor de jury op de straat. ...256 staat opgesteld voor de jury. Malle van der Wagensveld, geboren op 18 februari 2020. De vader is Willem 508 en de moeder is Heike van der Broeklanden, een stermerrie van Deutschen. De fokker is de familie van Wagensveld uit Ede en de eigenaar is P. Nouwen uit Helden, Koningslust. Hij is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 17,5. 256, Malle van der Wagensveld. Side bij Willem. De moeder is Heike van der Broeklanden, een Starmer side bij Deutschen. De breeder, family van Wagensveld Ede. De owner P. Nouwen Helden, Koningslust. The height of the wind is 162 and a kinship
from 17.5. 256 Willem keer Deutschen. En dan staat opgesteld op de straat 257 Melle H. Melle is geboren op 16 juni 2020. De vader is Willem 508. En de moeder is Ilske van der Klei. Een stermerrie van Jasper. De fokker-eigenaar is W.H.P. Hendricks uit Reuzel. Hij is gemeten op 1,61 meter en heeft een verwantschap van 18,0. 257 Melle H. Saaid bij Willem. De moeder is Ilske van der Klei. Staarmer saaid bij Jasper. Owner en breeder W.H.P. Hendricks uit Reuzel. Kinship from 18.0. En de height of the weight is 161. 257 Willem keer Jasper.
Nummer 258 gaat inmiddels richting de straat. 258 is Nijs van Oosterberg. Is geboren op 16 april 2020. De vader is Tiemen 503. En de moeder is Grietje van Verwalde, een model AA-merrie van Deutschen. Fokker-eigenaar is Bernhard Kreijen uit Lotte Oosterberg. Hij is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 17,9. Nummer 258. 258, Nijs van Oosterberg. Side bij Tiemen. De moeder is Grietje van Verwalde, een model AA. Meer side bij Deutschen. Owner en breeder Bernhard Kreijen. A kinship from 17.9 and the height of the width is 162. Nummer 258. Tiemen maal Deutschen. En dan staat er weer op de straat nummer 259, de voorlaatste van vandaag en vanmiddag. 259, Niels van de Lietse Generaal, geboren op 20 april 2020. De vader is Menne 496 en de moeder is Joyke C. Mary van Onne. Fokker-eigenaar mevrouw I.R. Pen uit Heelweg. Heeft een verwantschap van 18,5 en Niels is gemeten op 1,63 meter. Nummer 259, Niels van der Lietse Generaal. Staat bij Menne. De moeder is Joyke C. Staat bij Onne. Owner en breeder Mrs. I.R. Pen uit Heelweg. The height of the width is 163 and a kinship from 18.5.
En dan stap de laatste van vanmiddag naar de straat. Ook de laatste van deze dag. Deze donderdag, de 4e dag van de eerste bezichtiging. 260, Mukkes BL. Mukkes is een jonge Ulbran. Hij is geboren op 2 juni 2020. De moeder is Marijke Amarins, een kroonpreferente merrie, dubbel A-merrie van Beert. En de fokker-eigenaar is mevrouw M. Brandsma Leijendekker uit Witmarsum. Is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 18,2. 260, Mukkes BL, side by Ulbran. De moeder is Marijke Amarins, een Crown Preferent Double A mare side by Beert. Owner en breeder, Mrs. M. Brandsma Leijendekker uit Witmarsum. The height of the width is 160. And the kinship from 18.2. En wij starten zo iets later als in het programmaboekje staat. Een kwartiertje later, dus we gaan om 2:05 weer starten met het middagprogramma. Goed, 2:05 hopen wij weer de eerste hengst klaar te hebben staan. En starten we met de hengsten hier voor ons in de kooi.
En het is klokslag 3:05. En dat houdt dus ook in dat we gaan beginnen. De jury heeft bijna hun plaatsen weer ingenomen. En de aanjagers zijn ook even de zweepen aan het warm draaien. En wat ons betreft mag zo de eerste hengst richting de kooi komen. 4 groepen weer. Vanmorgen hebben ze een aan 1 gedeelte over de straat zien komen. Nu zijn ze weer verdeeld in 4 groepen. We gaan beginnen met 228 tot en met 236. Het zou wel handig zijn als de cameraman nog even kwam. Ook even een verzoek aan Adriaan om hier de camera te komen bedienen. Kan de wc afknijpen? Ja, hij komt. En dan gaan we zo beginnen. 228 mag wat ons betreft wel richting de baan komen. De teller staat vandaag op 11 hengsten door naar Leeuwarden. Straks naar de tweede bezichtiging. Vanmorgen dus 11 stuks door. En nu gaan we kijken wat de middag gaat brengen. De eerste komt binnenstappen, 228. Inmiddels staat hij opgesteld, Milo van het Hechtveld. Geboren op 21 mei 2020, heeft een inteelt van 0,20%. Komt uit Merriestam 163. Heeft een verwantschap van 17,8 en is gemeten vanmiddag op 1,63 meter. De vader van deze hengst is Marcus 491 en Zora van het Molenhuis. De merrie is gefokt door Andries. De vader is Andries, is de moeder. De moeder Zora van het Molenhuis heeft inmiddels al 3 sternazaten. Hij is gefokt en in eigendom van R. Kenes uit Wustwezel. 228, Milo van het Hechtveld. Saaid bij Marcus. De moeder is Zora van het Molenhuis. Saaid bij Andries. Owner en breeder R. Kenes uit Wustwezel. The height of the width is 163 and a kinship from 17,8. 228, Marcus maal Andries. Galoppeert door de baan.
En inmiddels komt 229 binnenstappen. Onno B. Onno is geboren op 10 juni 2020 en heeft een inteelt van 2,3%. Komt uit de merriestamp 50. Heeft een schofthoogte van 1,61 en een verwantschap van 17,7. De vader van Onno is Tiede 501. En de moeder is Lana Blomke Ster. En de moeder is een dochter van Deutschen. Daarna krijgen we de Mary Blomke modelpreferent. En verderop vinden we ook nog Kobelien model. En Blomke, die ik net noemde, de modelpreferente Mary, is ook meervoudig kampioen van de Fokdag Groningen en Drenthe. Hij is gefokt door mevrouw LHM Beutenhof uit Onna. En ze is eigendom van mevrouw Felicia van Vogelpoel uit Tul en het Waal. (229) Onno B. Side by Tiede. Lana Blomke B. Starmare side by Deutschen is the mother. A kinship from 17.7. The height of the width is 161. The breeder, Mrs. LHM Beuten. En de owner, Mrs. Felicia van Vogelpoel. 229, Tiede keer Deutschen. Nummer 230, Nick van Meulunteren. Geboren op 4 maart 2020, een inteelt van 0,39 en komt uit de merriestam 50. Is vanmiddag gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 18,4. De vader van deze hengst is Tiemen 503. En de moeder is Salvador van Lutkepenjem, model Triple A. De merrie die natuurlijk afgelopen centrale keuring ook nog kampioen werd bij de 7 jaar en ouderen hier in Harig. Verder vinden we in die moederlijn terug Setske F, natuurlijk de moeder van Beert. Een zeer predikaatrijke en fokzekere lijn. Hij is in eigendom en gefokt door Arno Thomassen uit Lunteren. 230, Nick van Meulunteren, side by Tiemen. De moeder is Salvador van Lutkepenjem, model Triple A.
side by Hessel. Owner and breeder A. Thomas Lunteren. The height of the winners 166. And a kinship from 80.4. 230 Tiemen maal Hessel. ...231 is afwezig. Dan krijgen we 232. Kai van de Hikkaard. Geboren op 10 juni 2019. Een inteelt van 0,39%. En komt uit de merriestam 100. Is gemeten deze middag op 1,63 meter en heeft een verwantschap van 17,4. De vader van deze hengst is Ulbran 502. En de moeder is Marit van de Hikkaard, een Kroon Sport Triple A merrie uit Ulke. Als we dan naar de overgrootmoeder kijken, dan zien we daar Chipke staan. Een ster sport preferente prestatie merrie. En daarvoor zien we Rini, ster prestatie. Dus een merrielijn met zeer veel sport. Hij is gefokt in een eigendom van de familie R.S. Visser uit Burdaard. Number 232, Kai van de Hikkaard, side bij Ulbran. De moeder is Marit van Hikkaard, Crown Sport Triple A, side bij Ulke. Kinship from 17.4. The height of the winners 163. Breeder en owner family R.S. Visser uit Burdaard.
En inmiddels komt 233 binnenstappen. Nol van de Annehoeve. Geboren op 5 maart 2020. Heeft een inteelt van 0,59. Komt uit de merriestam 15. Heeft een verwantschap van 18,6 en is gemeten vanmiddag op 1,61 meter. De vader is Tiemen 503 en de moeder is vrouwtje C, een kroon triple A merrie uit Norbert. En merrie natuurlijk die al veel op keuringen is geweest. Grootmoeder van deze hengst is het paard van het jaar Boukje C, preferent prestatie, vader Anton. Fokker en eigenaar is J.A.M. de Wit uit Heemskerk. ...233, 0 van de Annehoeve, saaid bij Tiemen. De moeder is vrouwtje C, Crown triple A, saaid bij Norbert. De height of the winners 161, kinship 80.6. Owner en breeder J.A.M. de Wit, Heemskerk. En hengst Meint komt ook uit deze foklijn. En dan krijgen we nummer 234 en dat is dan ook al de laatste in deze groep, want 235 en 236 zijn niet meer aanwezig. Dus Nino M. komt binnenstappen en dat is dan ook de laatste van deze groep. ...234 staat opgesteld, Nino M. Hij is geboren op 8 juni 2020 en heeft een inteelt van 0%. Komt uit de merriestam 50 en is gemeten op 1,65 meter. En heeft een verwantschap van 17,5. De vader van Nino is Tiede 501. En de moeder is Yvette M., een sterpreferente merrie van Lammert. Verderop vinden we dan ook de modelmerrie Lize in deze lijn. En de zeer vroeg overleden stambokhengst Jelle 368 komt ook uit deze moederlijn. Net als de bekende merries Gentle M van vader Maurus, eerste premiester. Whisky van Visser, Gerben, voorlopig kroon. En Mila van Stal Bellefleur, kroon dubbel A. Hij is gefokt bij W.J. Meuleman in Droster opslagen. En hij is een eigendom van de heren P&M Tank uit Vragender. 234. Nimo M. Saaid bij Tiede. De moeder is Yvette M. Star preferent. Saaid bij Lammert. A kinship from 17.5.
The height of the width is 165. The breeder is W.J. Meuleman en de owners P&M Tank uit Vragender. 234 tiende keer Lammert. Twee 35 en 236 zijn niet meer aanwezig in deze groep. Dus wij gaan deze groep zo binnen laten komen. Als ik het goed tel, 6 hengsten. En dan hebben we de groep weer compleet, 6 hengsten. En de jury zal weer naar het midden van de kooi gaan. Zal ze nog even bekijken in de stap. En ook altijd mooi dat je ze dan in de groep ziet rondstappen. En dan zullen zij zo de uitslag geven van deze groep. En dan mag nummer 228 zo opstellen. Hij is er ook helemaal klaar voor volgens mij.
dan geef ik het woord aan de heer Bergsma. Ja, dankjewel. Ik begin met nummer 228. 228 is een hengst die veel jeugduitstraling nog heeft. Heeft een voldoende edelhoofd. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. De hals is verticaal geplaatst, ook voldoende van lengte. Het schouder is voldoende schuin en ook voldoende van lengte. De rug zou misschien ietsje sterker mogen zijn. Kruislendenpartij is goed aangesloten. Heeft ook een voldoende lang kruis. Heeft keihard en droog beenwerk. In stap is hij wel voldoende ruim, maar dan mist hij wat activiteit en zou hij ook meer spronggebruik kunnen hebben. In draf blijft de rug wat strak en zou het voorbeen verder weg moeten zetten. Achterbeen komt niet onder de massa. Galop is hij ook wat strak in die rug en dan zou hij ook meer opwaarts moeten springen. Nummer 229, een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange neklengte. De hals is wat zwaar, komt wat diep uit de borst. Het schouder ligt voldoende schuin en is ook voldoende van lengte. In de bovenlijn is die hengst sterk, goed aangesloten. Ook het kruis is goed aangesloten. Het is licht sabelbenig. In de stap is hij voldoende ruim met lichaamsgebruik. In draf blijft hij wat neerwaarts en zou hij meer te dragen mogen komen. En in galop mag hij meer bergop. Nummer 233 is een hengst die voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een lange nek, een goede halsstand. Oh, sorry, ik ben verkeerd. Nummer 230. U mag door naar de tweede bezichtiging. Hij is al voor de helft besproken. Excuses. En nummer 232. Laten we die ook maar naar de tweede bezichtiging doen. Dan krijg ik nu nummer 233. Paard met een voldoende edelhoofd. Ook een hals die voldoende van lengte is, verticaal gesteld. Het schouder ligt er goed in en ook in de rug zou het paard ietsje sterker mogen zijn. Het kruislenden is goed aangesloten, ook het kruis zou ietsje meer lengte mogen hebben. Het paard zou ook iets meer voorbeenlengte mogen hebben en zou iets correcter in de voorbeenstand mogen zijn. De stap is voldoende ruim en ook door het lichaam. In draf blijft hij wat neerwaarts. Het voorbeen zou meer uitgelegd moeten worden. Het kruis blijft wat hoog en mag meer tot dragen. In galop is hij wat neerwaarts en zou hij meer moeten ruimen. Nummer 234. Paard is voldoende edel in zijn hoofd. Zou iets meer behang kunnen hebben. Heeft ook een lange hals die verticaal gesteld is. Schouder is ietsje steil. Het schoft loopt mooi door in de rug. Heeft ook een sterke rug. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Het paard is ook in de voorbeenstand kan dit paard wat correcter. De stap is voldoende ruim. Door het lichaam gestapt mag meer spronggebruik hebben. In draf is hij wat op de voorhand, wordt hij lang en komt niet te dragen. Galop is wat neerwaarts en mist wat kracht. Dankjewel Piet voor de uitleg van deze groep hengsten. 230 en 232 zijn door naar de tweede bezichtiging. 230 en 232 go to the second view in Leeuwarden. En dan hebben we inmiddels 13 hengsten vandaag door naar de tweede bezichtiging.
2,37. Otje van het Hakkenveld is in de kooi. Geboren op 9 juni 2020, heeft een inteelt van 3,9% en komt uit de merriestam 50. Gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 18,3. Het is een nazaat van Tiede 501, een Urdina van de Noesterhoeve. De stermerrie van Andries is de moeder. Dan vinden we daarvoor Gerdina van de Noesterhoeve en dan krijgen we Onella van de Barten, een sterpreferente merrie. Hij is gefokt in eigendom van de heer H. Bouwman uit Wijk en Aalburg. 237, Otje van het Hakkenveld. Side by Tiede. De moeder is Urdina van de Noesterhoeve. Een stamer side by Andries. Owner en breeder Mr. H. Bouwman uit Wijk en Aalburg. The height of the width is 165. And a kinship from 80.3. ...238 staat opgesteld. Kjeld van Koningsland, geboren op 22 februari 2019. Heeft een inteelt van 0,39 en komt uit de merriestam 11. Heeft een schofthoogte van 1,66 meter en een verwantschap van 16,5. De vader van Kjeld is Sipke 405 en de moeder is Robin I. Een stermerrie van Ilke. De verwantschap geeft het al aan. De hengst komt uit een zeer laag verwante lijn, moederlijn. Verderop vinden we dan ook nog Yveske Dimpy. Een sterpreferente dubbel A-merrie. Hij is gefokt in eigendom van S. Verhoeven uit Elst. Number 238, Kjeld van Koningsland, side by Sipke. De moeder is Robin E. Starmeijer, side by Ilke. The height of the width is 166 and a kinship from 16.5. Owner en breeder S. Verhoeven uit Elst. Nummer 238, Sipke maal Ilke.
239. Staat inmiddels opgesteld voor de jury. Matti van der Gonda. 5 maart 2020 geboren. Een inteelt van 2,3% en komt uit de merriestam 13. Is gemeten op 1,61 meter en heeft een verwantschap van 17,8. De moeder is Tiemen, 503. En de moeder is Tess van der Gonda, een stermerrie uit Arnold. En daarvoor vinden we dan Elske van der Gonda, sterpreferent A. Sanneka vinden we dan nog verderop met sterpreferenten en ook Aaf van der Ooswal, sterpreferent. Veel preferent bloed. En natuurlijk de bekende Gonda-lijn van de familie Karnebeek uit Goor. Hij is daar ook gefokt nog en hij is in eigendom van de heer Lokhorst uit Ederveen. 239. Matti van der Gonda, saaid bij Tiemen. De moeder is Tess van der Gonda, de staarmer saaid bij Arnold. De breeder G.E. Banne Karnebeek uit Goor en de owner W.E. Lokhorst uit Ederveen. De height of the weight is 161 en een kinship van 17,8. ...240 Maarten van der Broeklanden. Geboren op 15 juni 2020. Een inteelt van 1,76 en komt uit merriestam 49. Een verwantschap van 18,1 en hij is gemeten op 1,60 meter. De vader van Maarten is Tiede, 501. En de moeder is Margje van der Broeklanden, een stermerrie van Uldrik. Een hengst uit de superfokkende lijn van Oosterlo uit Terband. Bekende nakomelingen uit deze stam zijn onder andere de stamboekhengst Karst en Teske O, een model preferente dubbel A-merrie. Oud kampioen van het Frieske Greithinder in Drachten. En Wolvenga.
240 is gefokt. Maarten is gefokt door Henk Boeve uit Oldebroek. En de eigenaar is Henk Boeve uit Oldebroek en Tom Volmer uit Lunteren. Number 240, side by Tiede. De mother is Margje van de Broeklanden. Starmare side by Ulrik. The height of the width is 160. A kinship from 18.1. De breeder is H. Boeve uit Oldebroek. En de owner H. Boeve en T. Volmer. Nummer 240. Tiede keer Uldrik. ...241 staat opgesteld. O'Malley van Laurena. Geboren op 9 april 2020. Een intilt van 1,37. Merriestam 49. Is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 18,6. De vader van O'Malley is Marcus 491. En de moeder is Aukje van het team, een ster sport elite, Mary van Tjalle. Grootmoeder Nienke Fritsen van Ravenswoud, ster preferent prestatie. Vader Beert fokte uitstekende. Van de eerste 8 geboren nakomelingen zijn er 7 van ster geworden. Dat was de grootmoeder Nienke Fritsen van Ravenswoud. 241 O'Malley is gefokt en in eigendom van dressuur en menstal Laurena uit Alphen. 241 O'Malley van Laurena. Side bij Marcus. De moeder is Aukje van het team. Star Sport Elite. Side by Tjalle. The height of the width is 160. The kinship from 18.6. Owner en breeder dressuur en menstal Laurena in Alphen.
En dan staat opgesteld 242. Murk van de Noesterhoeve. Murk is geboren op 27 januari 2020. Heeft een inteelt van 0,59%. En komt uit de merriestam 45. Hij is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 17,8. De vader is Ulbran 502. En de moeder is de alom bekende keuringsmerrie natuurlijk. Op de centrale keuring al een aantal malen gewonnen. Elsa Maaike van der Noesterhoeve. Model Sport AA. Met de vader Norbert. Pakken we de halfzus Gerritje E. van der Noesterhoeve. Vader Johannes is een voorlopige kroonmerrie en was in 2001 kampioen van de Fokdag het Frieske Hinder te Harig. En halfbroer Uzes van der Noesterhoeve, vader Arnold, werd in 2017 aangewezen voor het centraal onderzoek. Murk van der Noesterhoeve is in eigendom en gefokt door Pieter Okkema in Witmarsum. (242). Murk van der Noesterhoeve, zaaid bij Ulbran. De moeder is Elsa Maaike van der Noesterhoeve. Model Sport AA. Zaaid bij Norbert. He had a kinship from 17.8 and the height of the withers 162. (243) staat opgesteld Nero van de Vosjes, geboren op 26 februari 2020. Een inteelt van 0,78% en komt uit de merriestam 50. Hij heeft een verwantschap van 16,7 en is gemeten op 1,63 meter. Ulbran 502 is de vader van de hengst en Connie van de Vosjes, een stermerrie, is de moeder. Moeders vader is Fabe. Heeft natuurlijk een vrij laag verwante bloedvoering. En komt dan ook uit de Namke-lijn. Kijken we verderop, dan vinden we Ilse Onyx van de Boppelanen. Een ster Sport AA-merrie en Onyx ster preferent. 243 is in eigendom en gefokt door de familie Vos uit Poedenooien. 243, Nero van de Vosjes, zaaid bij Ulbran. De moeder is Connie van de Vosjes, Starmer, zaaid bij Fabe. Kinship 60,7 en de height of the withers 163.
owner en breeder, familie Vos. En 244 is niet aanwezig in deze groep, dus dit was dan ook de laatste. En dan gaan we de groep weer binnenroepen. De nummers 237 tot en met 243 zien we dan weer graag terug in de baan. En dan stapt de tweede groep van vanmiddag weer rond. En zullen we zo de uitslag van deze groep kijken en kijken we welke hengsten meegaan naar Leeuwarden straks het tweede weekend in januari.
Nummer 237, tweede bezichtiging. Nummer 238. Paard zou iets edeler in zijn hoofd kunnen zijn. Heeft een lange, iets zware hals die wat diep uit de borst komt. Schouder is schuin en ook voldoende van lengte. Paard zou in de rug, vooral kruislende aansluiting, ietsje sterker mogen zijn. Heeft een voldoende kruisligging dat iets meer lengte mag hebben. Het paard zou in de stap wat ruimer mogen stappen met wat meer tact en regelmaat. In draf is hij wat op de voorhand, blijft hij wat strak in de rug en komt hij niet te dragen. De galop is wat neerwaarts en zou ook ruimer gesprongen mogen worden. Nummer 239. Paard is voldoende edel in zijn hoofd. Hij heeft voldoende neklengte. De hals zou iets meer lengte mogen hebben. Is wel verticaal. Schouder is goed van ligging. En ook in de bovenlijn is het paard sterk. Ook het kruis is voldoende van lengte. Het paard is licht sabelbenig. De stap mag wat ruimer en ook wat meer tact. In draf is hij voldoende ruim met voldoende buiging in het achterbeen. In galop is hij wat overkruist. Nummer 240. Tweede bezichtiging. Nummer 241. Tweede bezichtiging. Nummer 242. Paard is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft ook een lange hals die iets horizontaal is. Schouder is goed van ligging en ook van lengte. Het schoft loopt mooi door in de rug. En de rug zou ietsje sterker mogen zijn. Paard zou ook iets meer kruislengte mogen hebben. En zou ook het voorbeen wat langer mogen hebben. In stap is de paard ruim en goed door het lijf. Draf is op de voorhand en zou het voorbeen, heeft voldoende voorbeengebruik, maar het achterbeen moet meer ondertreden. In galop mag hij meer bergop. Nummer 243, tweede bezichtiging. En de volgende nummers zijn door naar de tweede bezichtiging. 237, 240, 241 en 243. 237, 240, 241, 243. Go to the second view in Leeuwarden.
En dan gaan we over naar de derde groep vanmiddag in de kooi. Nummer 245 is niet aanwezig, dus wij zullen starten met 246. En die is inmiddels ook alweer in de baan. ...246, Michael Aplonia, geboren op 4 maart 2020, heeft een inteelt van 0,78, komt uit Merriesdam 22 en is gemeten op 1,63 meter. Heeft een verwantschap van 18,3 en de vader van Michael is Tiemen 503. De moeder is de merrie Jinke van Sanning, een ster sportmerrie van Andries. En daarvoor vinden we dan Suzanne van der Sanning, een ster prestatiemerrie. Gera H, ster preferent. En ook een bekende merrie uit deze moederlijn is Tineke R, een kroon AA merrie van Velle. En oud-kampioen van de Fokdag, het Friese paard te Hilvarenbeek. 246 is gefokt en in eigendom van mevrouw J.J. Lindeman van de Wal uit De Willep. 246, Michael Aplonia, zij bij Timmen. De moeder is Jinke van de Sanning. De Star Sportmare, zij bij Andries. De height of the winners 163. De kinship 80.3. Owner en breeder, Mrs. J.J. Lindeman van de Wal uit De Willep. Nummer 246, Tiemen maal Andries. En dan staat opgesteld 247. Meine van de Dembro Stables. Meine is geboren op 5 maart 2020. Heeft een inteelt van 2,15. Komt uit de merriestam 139. Heeft een verwantschap van 18,3. En een schofhoogte van 1,67.
De vader van mijne is Teun 505 en de moeder is Goedele van de Dembro Stables. Dan vinden we Kira WT, model, sportpreferent AAA als grootmoeder in de lijn. En daarvoor weer Froni van het wildpad, sterpreferent. Merries in de moederlijn die een aantal malen Fokdagkampioen zijn geweest. Fokker en eigenaar Dembro Stables, Mierlo. 247, mijne van de Dembro Stables. Side by Teun. De moeder is Goedele van de Dembro Stables, model sport AAA. Side by Pier. A kinship from 80.3 and the height of the weight is 167. Owner and breeder Dembro Stables, Mierlo. ...248, Nanne van de Tilster. Geboren op 31 maart 2020, heeft een inteelt van 3,13. Komt uit de merriestam 38 en is gemeten op 1,68. Heeft een verwantschap van 18,2. En de vader van Nanne is Tjebbe 500. Moeder is Wijkje van de Olde met de Moorten. Een stermerrie van Hessel. Dan kom je bij Fardo van Ichten, model AAA. Sanne van Ichten, sterpreferent. En Marit B, modelpreferent. En dan kennen ze onder ons weten dat we dan in de kwaliteitsvolle fokkerij wijklijn zitten. Hij is gefokt en in eigendom van G. van den Berg uit Ane. 248, Nanne van de Tilster, zij bij Tjebbe. De moeder is Wiekje van de Olde met de Moorten. Starmer, zij bij Hessel. The height of the weight is 168 and a kinship from 80.2. Breeder en owner G. van den Berg uit Ane.
Nummer 249, Magnum van der Smit. Geboren op 23 maart 2020. Een inteelt van 1,95%. En komt uit de merriestam 2. Is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 18,7. De vader van deze hengst is de Timon 503. En de moeder is Twiggy van der Smit. Een stermerrie van Norbert. Kijken we dan verder in de lijn, dan komen we natuurlijk in de bekende lijn van Siniade van de familie Oosterbaan. Een enorm predicaatrijke moederlijn. De fokker-eigenaar is H.J.M. Olde Noordkamp uit Itterbeek. 249 Magnum van der Smit, sired by Timon. De moeder is Twiggy van der Smit, een starmare sired by Norbert. The height of the width is 162. And a kinship from 80.7. Owner en breeder H.J.M. Olde Noordkamp, Itterbeek. $2,50 is inmiddels binnen. Mauske V, sorry. Geboren op 17 april 2020. Heeft een inteelt van 0,59. En heeft er zin in. Merriestam nummer 70. Hij is gemeten op 1,64 meter en heeft een verwantschap van 17,6. De vader van deze hengst is Ulbran 502. En de moeder is Rikst van het Veldzicht. Een model preferente AAA-merrie van Minze.
Daarvoor zien we dan Edo van het Viltzicht, ster preferent prestatie A. En Hadewig van het Viltzicht, ster preferent prestatie. Een zeer predicaat rijke volle lijn. Ook de stamboekhengsten Tjalle, Torben en Tiemen komen hieruit voort. Nummer 250 wordt de presentatie stopgezet. Het paard is niet regelmatig en is ook zo niet te beoordelen. En dan komt inmiddels al nummer 251 binnenstappen. ...251 staat opgesteld. Olaf M. van Hukkershoeve. Geboren op 26 april 2040 en heeft een intilt van 0,59. Merriestam 50 komt deze hengst uit. Mag het op de tribune iets rustiger, dames en heren, want u stoort de paarden. 1,58 meter gemeten en een verwantschap van 17,8. De vader van deze hengst is Ulbran 502. En de moeder is Savira van het Hooihuis, een stermerrie uit Hette. En Savira van het Hooihuis, de moeder van deze hengst, behaalde meerdere malen een eerste premie op de Fokdagen. Verderop vinden we in de lijn nog Carla, sterpreferent, en Carolien, sterpreferent. Fokker en eigenaar is D. Hukkeroot uit Staphorst. ...251, Olaf M. van Hukkerotshoeve. Zaaid bij Ulbran. De moeder is Safira van Hooihuis, een staarmer zaaid bij Hette. The height of the winners 158. And the kinship from 17.8. Owner en breeder Mr. D. Hukkeroot uit Staphorst.
En dan komt inmiddels de laatste van deze groep, 252, binnenstappen. Mats van stal Brandsma. En daar staat hij dan, 252, Mats van stal Brandsma, geboren op 16 mei 2020. Een inteelt van 0,98. Komt uit de merriestam 70. Heeft een verwantschap van 17,5 en is gemeten op 1,61 meter. Mats is een jonge Ulbran, 502. En komt uit Afke van het Viltzig, een kroon sportmerrie van Rindert. Een merrie die goed fokt, al een aantal sterpredicaten heeft gefokt. En de sterdochter Ilsa B., vader Johannes, werd als 3-jarige kampioen van de fokdag Twente Achterhoek te Amdelden. Een zeer predicaatrijke moederlijn. Hij is in eigendom en gefokt door A. Brandsma en M.M. Brandsma van der Meij uit Witmarsum. ...252, Mats van stal Brandsma. Said bij Ulbran. Afke van Viltzig, Crown Sport. Said bij Rindert is de moeder. Height of the width is 161. The kinship 17,5. Owner en breeder A. Brandsma en M.M. Brandsma van der Meij uit Witmarsum. Dit was de laatste uit deze derde groep van vanmiddag in de kooi. Dus we krijgen de groep weer compleet terug. Vanaf 2.46 tot en met 2.52. En dan hebben we de groep weer bijna compleet. De derde groep vanmiddag in de kooi. Hierna nog één groep van 2.53 tot en met 2.60. Dus we zullen weer even rondstappen, zodat de jury ze nog één keer kan bekijken. En dan horen we zo de uitslag van de heer Bergsma.
Nummer 246, tweede bezichtiging. Nummer 247, tweede bezichtiging. Nummer 248, tweede bezichtiging. Nummer 249, een hengst die voldoende edel in zijn hoofd is, zou wat meer neklengte kunnen hebben. De hals is verticaal geplaatst, zou iets lichter mogen, komt iets diep uit de borst. De schouder is ietsje steil, voldoende van lengte. De rug is ook voldoende sterk. De kruis-lende aansluiting zou ietsje sterker mogen zijn. De kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het voorbeen zou meer lengte mogen hebben en in stap is hij voldoende ruim, maar daarin mist hij wat tact. De draf is voldoende opwaarts, maar meer ondertreden en is iets hoger in zijn ritme. Galop is hij voldoende opwaarts, maar zou je ruimer mogen springen. Nummer 251. Is ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een voldoende neklengte. De hals is verticaal geplaatst. Hij heeft iets onderhals. De schouder ligt schuin in. En ook voldoende van lengte. Het paard zou in de rug en ook kruis-lende aansluiting sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar ook goed van ligging. Het voorbeen zou bij dit paard ook iets meer lengte mogen hebben. In stap is hij voldoende ruim, maar mag hij wat taktmatiger. In draf heeft hij wat een hoog ritme en komt op de voorhand. En komt hij niet te dragen. In galop is hij ook wat op de voorhand en zou hij meer souplesse mogen hebben. Nummer 252 is een hengst met een edelhoofd. Een lange hals die iets horizontaal is iets steil in zijn schouder. De rug zou ook iets sterker mogen zijn. De lendende partij is een beetje gedreven. Het kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Het paard is iets hal in zijn voorbeen. De stap is voldoende ruim en krachtig. De draf is wat op de voorhand, zou je meer ruggebruik mogen hebben. In galop blijft hij wat neerwaarts en mag hij wat ruimer springen. En dan is dan de uitslag van de derde groep vanmiddag in de kooi. 246, 247 en 248 zien wij in januari terug in Leeuwarden. 246, 247, 248 go to the second viewing in Leeuwarden. En dan gaan we over naar de laatste groep vanmiddag in de kooi. Dan gaan we zo starten met 253. En we eindigen dan bij 260. De laatste groep voor vandaag. Op dag 4 van de eerste bezichtiging. Morgen nog 1 dag. En dan hebben we het erop zitten. En dan weten we ook hoeveel hengsten er aangewezen zijn.
Nou, ben je koud? ...253 staat opgesteld. Mats van de Groenesteeg. 30 april 2020 geboren en een teelt van 1,76. Komt uit de merkstam 50. Heeft een inteelt van 18,1. En heeft een stokmaat van 1,61. De vader van Mats is Willem 508. En Jijke Stal de Oergong is de moeder, een stermerrie uit Uldrik. Daarna vinden we Imma, ster preferent prestatie. En verderop vinden we ook nog Iduna, ster preferent prestatie. Dat is ook de moeder van de stamboekhengst Anton. En dan hebben we het natuurlijk ook over de fokkerij Laag van Volkersma uit Pinjum. 253 is gefokt bij BM Bulthuis en BP van Tevelen in Wamel. En de eigenaar is W.E. Lokhorst uit Ederveen. ...253, Mats van de Groenesteeg, zaaid bij Willem. De moeder is Jijke Stal de Oergong. Starmer zaaid bij Uldrik. Height of the weight is 161, kinship 18.1. Breeder, BM Bulthuis en BP van Tevelen uit Wamel. En de owner W.E. Lokhorst uit Ederveen. 253. ...255 staat opgesteld. Nico KV. Geboren 19 juni 2020. Heeft een inteelt van 0,78. Komt uit de merriestam 25. En is gemeten op 1,58 meter. Heeft een verwantschap van 18,0. De vader van Nico is Willem 508. En Nienke KV... Een stermerrie van Onne is de moeder. En deze moeder heeft inmiddels al 3 sternazaten. Halfbroer Riemer KV, vader Faber, werd in 2016 aangewezen voor het Centraal Onderzoek.
Nico is in eigendom van stoeterij Galoper uit Berkel en Rodenrijs. En de fokker is Hakeun uit Tinalo. 255 Nico KV, saaid bij Willem. Nienke KV, Star Mer, saaid bij Onne is de mother. The height of the weight is 158, kinship 80.0. De breeder is H. Keun uit Tinalo en de owner stoeterij Galoper uit Berkel en Rodenrijs. Nummer 255 Willem maal Onne. ...256 Malle van Wagensveld. Geboren op 18 februari 2020. Heeft een inteelt van 0,98 en komt uit de merriestam 49. Is gemeten op 1,62 en heeft een verwantschap van 17,5. De vader is Willem 508. En de moeder is Heike van de Broeklanden, een stermerrie van Deutschen. De merrie komt uit de foklijn van Oosterlo uit Terband. Bekende nakomelingen uit deze stam zijn onder andere de stamboekhengst Karst, de stamboekhengst Tijen, Tetske O, een jonge Sierk, model preferent AA en oud-kampioen bij het Frieske Greithinder te Drachten. Malle is in eigendom van P. Nouwen uit Helden, Koningslust. En de fokker is de familie van Wagensveld uit Ede. 256. Malle van het Wagensveld. Saaid bij Willem. De moeder is Heike van de Broeklanden. Staarmer saaid bij Deutschen. The height of the widders 162. And a kinship from 70.5. The breeder is the family
van Wagensveld Ede en de owner P. Nouwen Helden Koningslust. Nummer 256. ...257 staat opgesteld. Melle H. Geboren op 16 juni 2020. Inteelt van 0,39. Komt uit de merriestam 2. Heeft een verwantschap van 18,0 en is gemeten op 1,61. De vader van Melle is Willem 508. En de moeder is Ilske van der Klei. Een stermerrie van Jasper. De moeders van de stamboekhengsten Oege en Sietse vinden wij ook rechtstreeks terug in de moederlijn van deze hengst. Ook de stamboekhengsten Taken en Wolvert komen uit deze moederlijn. Hij is gefokt en in eigendom van W.H.P. Hendricks uit Reuzel. 257. Melle H. Zij bij Melle Willem. De moeder is Ilske van der Klei, Starmer, zij bij Jasper. The height of the width is 161 and a kinship from 80.0. Owner en breeder W.H.P. Hendricks uit Reuzel. Nummer 257, Willem maal Jasper.
258 staat opgesteld. Nijs van Oosterberg. Geboren op 16 april 2020 en inteelt van 0,59%. Komt uit merriestam nummer 97. Is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 17,9. De vader van de hengst is Tiemen 503. En de moeder is Grietje van Verwalde, een model AA-merrie van Deutschen. De stalnaam zegt het natuurlijk al een beetje. Dat is de bekende foklijn van de familie Klaas Bakker uit Verwoude. Halfbroer van deze hengst. De beertzoon Aad van Oosterberg werd in 2019 aangewezen voor het Centraal Onderzoek. Veel preferent bloed in deze hengst. 258 is gefokt en in eigendom van Bernard Kreijen uit Lotte Oosterberg. 258, Nijs van Oosterberg. Sired by Tiemen. De moeder is Grietje van Verwalde, model AA. Sired by Deutschen. The height of the width is 162 and a kinship from 17.9. ...259, Niels van der Lietse Generaal. Geboren op 20 april 2020. Heeft een inteelt van 4,69 en komt uit de merriestam 15. Heeft een verwantschap van 18,5 en hij is gemeten op 1,63 meter. Menne 496 is de vader van deze hengst. Joike C. is de moeder. De vader van de moeder is Onne. Een hengst uit dezelfde moederlijn was als paard van het jaar Boukje C. Preferent prestatie, vader Anne Anton. De stamboekhengst Mijnte komt ook uit deze moederlijn. De stalnaam zegt het al een beetje. Hij is gefokt en in eigendom van mevrouw I.R. Pen uit Heelweg. 259, Niels van der Lietse Generaal. Geboren op 20 april 2020. Zij bij Menne.
Joike C. is sided by Onne. The height of the width is 163, kinship 80.5. ...260 is dus afgevallen. En dan hebben we de laatste groep inmiddels in de baan. En dan gaan we richting het einde van deze dag. Inmiddels staat de teller op 20 hengsten. Dag 4 van de eerste bezichtiging loopt ten einde. Morgen nog 1 dag te gaan. 4 mooie dagen gehad, maar ook 4 lange dagen. En inmiddels heeft dat al 71 hengsten opgeleverd over de maandag, dinsdag, woensdag. En dan gaan we kijken wat er vandaag bij komt. Op het moment zitten we op 20. Dus we wachten het even af. Ik geef het woord aan de heer Bergsma. Nummer 253, tweede bezichtiging. Nummer 255, een hengst die wat edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, ook wat meer neklengte mag hebben. De hals is verticaal, ietsje onderhals,
een iets steil schouder. De rug zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis is lang en ook goed van ligging. Paard zou in het voorbeen wat correcter mogen zijn. De stap is voldoende ruim, maar zou daar iets meer tact mogen hebben. In draf drukt hij de rug wat weg en zou hij meer tot dragen mogen komen. In galop is hij voldoende ruim gesprongen en voldoende bergop. Nummer 256 is voldoende edel in zijn hoofd, zou meer neklengte mogen hebben. Ook de hals zou iets meer lengte mogen hebben. Schouder is goed van ligging. In de rug zou de paard ook ietsje sterker mogen zijn. En het kruis is voldoende van lengte, maar erg hellend. De stap is wat kort en mist daar ook wat tact in. Het draf zou hij het voorbeen, legt hij het voorbeen voldoende uit, maar achter komt hij niet te dragen. In galop mag hij ruimer en meer bergop. Nummer 257, tweede bezichtiging. Nummer 258, tweede bezichtiging. Nummer 259, tweede bezichtiging. Dit was de laatste hengst. We zien jullie morgen weer terug, de laatste dag met de oudere hengsten. Dus tot morgen. Dankjewel Piet voor de uitleg van de laatste groep. Er zijn er 24 bijgekomen, dus we zitten inmiddels op 95 hengsten voor de tweede bezichtiging straks in januari. Vandaag zijn er bijgekomen nog op het laatste moment 253, 257, 258 en 259. 253, 257, 258 en 259 go to the second view in Leeuwarden. Dankjewel voor uw komst en iedereen wel thuis. En natuurlijk zien we u graag morgen hier weer terug.